Omdat ik ga nou bij jou het huisje in. Want dan kan mijn bloeddruppeltje even omhoog lopen. Daarom. Ja, de mijne. Oké, we zijn terug. Yo, tot Oké, zo. stream is aan, hè, dus... Ja, meid. De stream is on, meid. Hé, hey, daar heb je hem. Daar is die. De stream heb Hey, ik, gek. Franske. Oh, Nee. oh. Zo. Nice. De bende van de ellende is compleet. Ah, ja, iedereen online. hè? Ja, we zijn in Berengino. In een nieuwe map. Ik weet niet of je die al gespeeld had. Nee, Nee, nieuwe server. De map Of nieuwe is server hetzelfde. bedoel ik. dat heb ik nog niet gespeeld. Ik ga eens even opstarten. Welcome everybody. Ik ben zo terug, ga vooral ook snel. Oh, ja. Fran, doe je even liken en subscriben. Hij had hij weer hoor. Kunnen we weer niks zeggen? Jongen. Je kan van alles zeggen, bepaalde dingen niet. Ja, Dus hou je gewoon in. ja, I know, maar Ik heb hem gedeeld, jongens. laten we eerst maar eens beginnen om het spel op te starten. Ik heb de telefoon niet. Oh, je hebt het net gedeeld, oké. Wat is de server? De Condemned. Als je Condemned intypt, dan vind je hem al. Mijn D? Condemned. Condemned. C-O-N-D-E-M-N-E-D. N-D-E-N-N-E-D. C-O-N-D-E-M-N-E-D. Condemned. Welcome everybody. Organic? Yes. 8 spelers. 8 spelers, ja. That's us. Geen testserver. Nee. Oké. Maar wel hoge ping, man. Ja, maar het valt wel mee. Heel af en toe voel je iets. Maar... Oké. Oké, ik kom zo, ja. Nee. Oh ja. Momentos. Ja.
What up, what up, what up, what up, what up? Oh, Hey, ik ben... Fran. Hey. Hey. Oh, jij was er ook. Jazeker was ik er ook. Ik was even roken, man. Oh, ook al. Maar dan ga je weer offline, wil je zeggen. Ja, ik heb het wel weer gehad. Nee, ik kom net online. Lekker, man. En ik word gespand, zie ik helemaal... Waar jij dit bootje hebt gevonden, weet je wel? Toen we daar waren. Helemaal rechts Oh, bovenin. jezus, daar. Oh. Ja. Ja, we zijn Ja. nog in Berentino, dus... Oh, jullie zijn allemaal in Berezino. ja, we zijn allemaal hierheen gelopen nu. Oh, Uiteindelijk. maar je hebt geen auto. Nee. Nee, hè? Zoals... Nee, die heb ik nog Dus- niet gevonden. Nee, helaas. Hi jongens, Hi. daar is hij weer. Is die weer... Waar ben jij, Fran? Helemaal rechts bovenin. Oh. Oh, Erdal ligt hier ook volgens mij, of wie is dit? Ja, zei al. Oh, We helemaal wouden rechts bovenin. we wouden misschien toch naar Krasnoet aflopen. Ja. Ik denk dat ik hier even moet gaan looten naar een tas of zo. Ja, we kunnen wel naar Krasnoet af gaan lopen. We lopen via Kellum. Helm. We hebben hier toch alles al geloot. Oh, je hebt alles al geloot. Ja, alles bijna leeg hier. Oh, Ik heb geen tas meer jee. gevonden. Waar ben je nu dan? Ik kon nu naar je toe gelopen. Had jij nog een map extra? Nee, heb ik al van Erdal gegeven, de map. Nee, ik heb zeg hier geen map nodig. Ik kan mijn map wel even pakken. Ja, maar heb als je jij moet. een... nee, ik heb ook geen plek, maar heb jij een dingen? GPS, ik heb ook zo'n GPS ding, ja. Oh, maar laten we alsjeblieft eerst eventjes naar onze basis lopen dan. Want je hebt toch spijkers? Basis? Ja. Heb je al basis? Nee, we hebben nog geen basis. Nee, maar dan kunnen we heel eventjes daar al wat opbouwen. Of dat doe ik dan. En dat jullie alvast doorlopen of zo. What I am? Dan kan ik alvast... Ja, is cool. oh is nee, cool. maar dan moet ik een tas hebben met een hatchet eraan. Dat is wel weer een nadeel. Dat heb ik dus niet. Tenminste, mijn Oh, tas maar- kan ik niet meer afdoen. Kunnen jullie dan heel even meelopen naar die basis en daar die spulletjes neergooien? Welke basis? Cool. Nou, een basis? Ja. Ja, de... welke... die grote hal toch? Waar? Ja, waar we eerder ook zaten. Ja, gaan we het daar doen? Ja, Ja? weer Ja, dat terug. vind ik wel chill. Basis van? Kunnen... Ja, helemaal rechts Kan bovenin. dus helemaal rechts bovenin. Ah, Ja, maar dat is makkelijk. Dan hoef je alleen naar beneden te lopen. Het is maar een klein stukje. inderdaad. Een klein stukje, zeg Oh, ik. klein stukje, ik weet niet. Ja, ik moest Ja. verder lopen, maar... Je kan beter boven zijn dan onder helemaal. Een klein stukje, jongens. Klein stukje. Ja, een uur lopen of zo. Niet zo aanstellen, een klein stukje. Bij, Uurtje lopen, denk ik. bij Yvette Liarsk of zo? Weer ik er. Ja, Ja. nee, hij is bij Beretski is hij. Ja, we zijn helemaal rechtsboven. Oh. Aan het water, waar we het bootje hadden gevonden. Oh ja. Ja, Salif Oh, maar dat Guba. Dat valt wel mee, toch? Salif Guba is dat. Toch? Ik kan het niet zien. Ik heb nog geen map. Hey, jullie hebben geen basis gevonden hier in Berenzino, toch? Nee. Ik heb niks gezien. Mooi. nee. Dat is leuk. Trouwens, ik had net die trainspan, toch? Ja? Er lag gewoon letterlijk helemaal niks in. Nee, dat zei ik al, die trainspan zijn kut hier. Nee, Ja, maar dus die, ja, had ik waar- al, die was ik al voorbij gelopen, toch? Oh! Ik zei toch, dat Ah. is geen military, is gewoon, daar heb ik die jas en zo gevonden, dat soort dingen. Oh, nice. Hey, Fran, Oké. Ja, daar ben ik. ik heb die nieuwe medicijnen, toch? Medicijnen. Ja, in tabletvorm, zeg maar. Ja, voor die dingen, ja. Ja, die slaan wel goed aan. Meen je? Ja, ik had vandaag bloedprik gedaan en die waardes
Die gingen zijn, goed. ja, die is van 24 naar 19. Netjes man, beter. Ja, we zijn pas 4 dagen bezig hè, met die dingen. Dus, Ja, daarom. Lekker. ja, Oh, hoop dat het allemaal... ik hoop dat dat zo doorgaat, ja. Ja, inderdaad. Kan wel mooi zijn. Had je nog gevonden die schoenen? Nee hè? Nee, Niet die maat in ieder geval. Allemaal Nee. maat 45 en zo. klopt. Maar ik heb die andere al besteld voor. Dat is voor mijn neef. Oké. Ik ben heel even kleren aan het maken met die duct tape die ik had liggen. Ja, ik zag jou daar staan, ja, met duct tape. Nou, hier het tankstation. Nou, Ja, ik ga helemaal langs de kust lopen. Ja, dus het water aan je linkerhand hebben. Ja, ja, Oh ja, dan zien we jou vanzelf verschijnen. ja. Oh jee. Zorg wel dat je eten en zo hebt, hè. En niet meteen erop uit. Hoe is het eten hier? Op zich wel. Ja, ik vind best wel wat, ja. Ik vind wel wat. Ja, maar ook, blijft het ook lang, zeg maar? Oh, zo bedoel je. Ja. Nou, best wel, ja. Het is niet heel, het gaat niet rap. Oké. Ben jij daar aan het vechten, Niels? Zeker. Dan ben ik hier al Ik moet voorbij zeggen- gelopen dan, denk ik. Nee, ik loop naast jou. Hoe Op de wil je weg. dan vechten, hè? Oh, je ziet Ja, ik hem. zie hem op de afstand, ja. Hier, nog een jerrycan. Maar- Zal ik die maar meenemen? Oh, neem maar mee, ja. Een lezer voor de zekerheid. Want ik denk die het benzine is. Dan word je heel ziek. Nou, ik heb al in ieder geval een wit appeltje. Nou, Oh. dat is wel goed. Hè? Bij de Dat helft komt wel weer al. goed. Ja, automatisch piloot, dus Ja. ik heb nog een appeltje. Dus dan moet ik totaal wel redden, denk ik. Jawel. En als Errol, weet je waar die dingen is? Om dat water te vullen voor die jerrycan? Dat weet ik wel. Ja, Ja, als dat dat is een- gedaan is, dan hebben we ook gelijk wat, best wel wat te drinken natuurlijk. Bij ons heb je ook toch in de buurt. Ja. Die komen zo voorbij God, lopen. dat doen we wel weer. Hey, Wat het mooie is, ik kan hier nou de boel al op slot gooien met een lockpick. Dat betekent alles in de ruimte blijft bestaan, toch? Ja, maar ik heb Nee. al een 3-daal combination ook, heb ik al. Nee, zo werkt dat niet. Hè. Oh, oké. Nee, je moet Dat echt dacht een, ik. nee, als je echt... Eh, Want als jij in een basis zit en je legt de spullen neer, dan is het ook weg, toch? ja, dat is waar. Oh, hier, Niels, wat ik, zijn er dan? ik zit al in onze basis. Ja, kom aan. We moeten alleen even zo'n ding maken, zo'n shelter ding in die loods. Een shelter ding in Ja, de ja. loods. Ja, zeker. Ja, Nice, thanks. En de hatchet Errol heb ik nodig. Ja, ik heb hier een hatchet voor je. En de zaag heb ik nodig. Staag heb ik hier. Ja. Ehm, Weet iemand hoe laat hier de restart is? Is dat gewoon om ja, 12 om 11 uur? uur. 11 uur. Om 11 uur? Ja. Oké, oh nee, dan heb ik 1,5 uur. En de sharpening stone moet je dan neergooien? Kijk, waar heb ik die... Fuck. Hier, sharpening stone. Ja, ik ga heel eventjes een Ik dingetje heb hier maken. nog een 3-deel combination log heb ik ook nog. 3 dagen. Moet je nog pliers ja, hebben? Die zijn makkelijk te... Nee, binnen Ja, nee, 20 goed. minuten. Nee, maar Ja, voor, niet- voor- niet- iets. Ja, klopt. ja. hebt Moet je niet- pliers hebben? Ja, pliers. Ja, ik weet niet of Ja. ik alles nu al kan maken, maar Ik hou ik nog even bij me zeker, weet je. ja, doe maar. Want we hebben ook dingen, hoe heet dat? Hoe heet die zooi nou? Barbwire, of nee, metal wire. Hier is je box met Niels is hier ook. Alles ligt hier op de grond, hè? Nee, Toppie. die box met Niels moet je op de grond leggen. Ja, die heb ik nu nodig. Die ga ik gebruiken. Oh, Sporter 22. Oh, heb ik die magazijn weggegooid, verdomme. Er zit wel dezelfde Oh, map er in. komt een, kijk uit, er komt er een aan. Ja, ja. Ja, dat hier is dan. dezelfde man. Chinaris. Oké.
Fair nou. Hoezo? Zie je dingen die je niet bekend... Maar je bent daar Ja. nooit geweest, hè? Daarboven, toch? Eigenlijk. Jawel, jawel. Oh. Dus Oké, daarom. ik ga richting Kellum. Ja, gaan we Ja. samen daarheen? Dat is goed. Dan richting Frans wel lopen nou, hè? Nou, niet Semi, echt hè. semi. Jawel. Wij lopen jouw richting op. Naar boven. Jongens, hebben Ja, we al één- geliked? Ja, heb ik Zeker, net al zeker, gedaan. zeker. Oh, 6 likes. Nee. Goed bezig, jongens. Wat wou ik zeggen? Ik ben het wie? Ja, ik wou ook lid worden, maar dan moet ik maandelijks gaan betalen. Nee, dat moet je niet Nee. doen. Dat moet je niet doen, Pik. Maar wat wou ik zeggen? Waar heb ik jij heb dan? Metal Ja, wire, dat is echt wat ik nodig heb. Ja. Wat zei je? Niels? Waar ben je er dan? Ik loop hier aan de weg. En een shovel trouwens. Ik kan trouwens niks, ik moet een shovel hebben. Waarom Dat moet is je kut shoppen voor je. hebben dan? Ja, ik moet die base moet ik maken. Ja, Dit is nee, je kut. mag eerst hoe noem je dat? De beest. Maar dan doe bedoel je klaar, de En kom, we vlag gaan naar... maken. Nee, ik moet de base, de palen, die moet ik ingraven. Ah, Maar Edo, Ja, wij gaan hier ja. links man. Wij gaan links, we gaan het bos niet zo. Richting Oh. Kellum gaan we. oh, Ja, maar of we Moet gewoon in het de naar goede links map moeten. zitten, jongens. waar loop jij dan? Oh ja, ik Ja, zie hier jou. net Ja, ik het zie bosrand. Ja, dat heeft niet zoveel zin als ik wat ga doen. Kutzooi. Want zometeen leg ik alles daar neer en Nee, vinden dan we moet je geen wel een shovel. hebben. Ja, En maak dan op zijn minst even een tent of zo, zo'n shelter. ja. Dat ga ik doen. Ja, als je shelter In hebt, ieder dan geval- gaat het in ieder geval niet weg, al je spullen. Nee, daarom. Dat ga ik doen. En dan moeten we maar, als we nog geen deur op slot kunnen doen, de belangrijkste spullen gewoon in je zak en dan uitlokken. Ja, precies. En, dingen die je wel kwijt kan, maar ook weer niet eigenlijk, maar ja, die moeten dan maar in de shelter. Nee, daarom. Kom ook goed. Maar waarom loop je helemaal daar, maat? Ja, jij zegt hier links. Ja, nee, we moesten even eerder links, maar niet uit. Ik loop hier wel overheen, kom maar goed. Misschien vinden we wel een... ik heb een sport en een zonder magazijn. Ga je nog een magazijn? Echt stom dat Nee. ik weg worden. Ja, inderdaad. Maar dat maakt niet uit. Vinden we wel een. Oké. Even kijken hoor. Genau. Volgens mij staan mijn settings weer niet goed. Wat is dit nou weer? Ja, dat is een nieuwe server. Volgens mij moet je dat dan weer apart doen, of niet? Nee, ik heb met mijn... Oh. even kijken. Extreme. Ja, dat staat wel goed. Ik zie een vet een beetje wit. Precies hetzelfde inderdaad. Even kijken, nu lopen denk ik. Die bomen daar zijn wit. Nee, dat klopt niet. Ik kon echt wel veel verder kijken. Ja, dat kon ik ook, maar misschien kan het ook aan de server liggen. Errol, hoeveel shortsticks had ik voor een shelter nodig? Weet je dat nog? Short sticks. 56 of zo? Nee joh. Ja. Rond de 50. Wow. Maar als Dat je, is wat. als je tarp hebt, 8 stuks, of ladder, dan heb je maar 6 lange longsticks nodig. Ja, Oh, inderdaad. oké. Eigenlijk moeten we gewoon even dus een dief in die afknallen. Een die afknallen, ja. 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 Maar nee, dan heb je nog gardening, hoe noem je dat? Gardening lime? Garden lime? Garden lime heb je nog nodig om die leer te maken. Oh, wacht. We moeten naar, nee, dan moeten we naar het summercamp. Daar hebben ze, daar hebben ze garden lime, 100%. Ja, Dat maar weet ik. Ik heb, Nee, ja? maar ik vermoed dat het een hele andere of een andere map is hoor. Nee joh. Wat dan? Ja, want die andere dingen. Hoe bedoel je? Ja, gewoon. Even kijken hoor. Oh, wacht even. Even. Wat is dit? Je kan toch naar de server kijken. Nee, Of wat overeenkomt.
volgens mij komt het wel een beetje bekend voor. Ik laat je zo nog weten. Nee, maar je kan Iets links, even, op je launcher kan je naar de IP kijken, toch? Ja, ja. Als die overeenkomt, dan weet je zo 100% zeker dat je goed zit. Ja, ik ga nou die treinsporen overlopen. Skellum denk ik man. Ja. Ja. Treinspoor die naar jullie toe leidt, zeg maar. Oké. Oh, screwdriver. Weet je. Ja, lekker. Wat doet hij dan? Dan rent hij weg. Die zombie. Die zombie. Ja, hop, daar is hij. Oh, een gasstove. Nog gesporten, alleen dan zonder... Hier, een backpack, hè? Hiking backpack voor jou. Oh, lekker hoor. Een biertje. Ik heb ook een gasstove meegenomen, hebben we die nodig? Wat ben je? Ik hoor die al staan. Hier, daar ben je. Ja. Ja, even een backpack. Ja, maar deze kan ik nog gebruiken man. We hebben hem nodig voor Daniel eigenlijk. Ja, even kijken. We moeten hem dragen. Oh hier, sporten met een... Ja, dat zeg ik. Alleen zonder merk. Oké, laat die tas hier even liggen dan. Weet niet waar die tas is. Heb je van een tas voor hem zo? Hij heeft wel een Ja, een scope erop zeg. scope erop. Ja. Een kapot ski, maar dat maakt niet uit ski. Ja, eigenlijk moeten we even langs het timmercamp, maar daar ligt sowieso gardenlime, weet ik. 100%? Ja, ik ben al 50 van die dingen aan het zoeken, joh. Maak je niet druk. Kom wel goed. Geeft hij dat wij garden lime hebben, heeft hij al twee Ja. stokken hoor. Dat is, wat is het? Eén lange stok is 3 korte stokken. Dus Ja, doe hem nou. kom wel goed, joh. Allemaal goed, schatjes. We're gonna dominate this server. Ja. Hell yeah. Nee, hij heeft niet vertrouwen in Frans. Oh, jawel hoor. Dan denk ik, moet hij eerst weten waar ik ben. Nou, ik weet wel waar ik ben. Als dat klopt. Wel denk ik. Kijken of ik een auto Ja, je kan haast, oh maat, een cable reel vind ik hier. Pak, Wat? een cable reel. Dat is voor, ja, als we die solar panel hebben. Wat zeg jij, laten staan? Ja, meenemen. Ja, oh, nee, ja, die vinden we wel weer, joh. Maak je niet druk. Ik heb ook een gasstove bij me. Kijk, wat is belangrijker, die gasstove of die cable reel? De gas stove. Voilà. Ja. in de gasstove. In de gasstove maar. Hey. Ik hoor een schaap. Of een geit. Ja. Daar is je letter. Nou weet je wat je moet doen hè, als je geit hoort. Helemaal niks. Je kan niks. Oh, ik heb touw gevonden, beter. Nice, die had ik echt nodig. Zat ik net al over te stressen. Hoe is? Dat weet ik. 100 Salty sticks. 150 fps. Lekker. 150. Alles op extreem, hè? Netjes. Ik Oh. heb het niet aanstaan, joh, maar FPS. Om het beeld te zien. Ik geloof het wel. Je hebt ook Nvidia? Ja. Control, of nee, Alt-R. Ja, Dan zie je dat. Krijg je dat in beeld te zien, rechtsboven. ik heb... we gaan het kijken. Ik zit op 100... hoe is het? 160 frames per seconde. Wie wil er een i70 hebben? 90. Een wat?
Een I-70. Ja, ik. Wat is dat? Die pistool die ik altijd Ah. had. Ja, dat is van Frans wel inderdaad. Oh hier, water well. Even een flesje willen. Pipe French? Nee. Nee, nog niet, hè? Nog nooit Dan, gedaan, de pipeline. Ja, daar kun je auto's mee maken. Net zoals Ja? met een gaskanister, ja. Maar ja, voor nu hebben we toch geen auto, dus Nee, neem alleen maar daarom. het belangrijkste mee. Helemaal Dan niks. doen wij meer al mee. gek genoeg. Nou, even kijken. Ik heb ook zo'n filtering bottle, man. Nice. Moet je nog een ander flesje hebben? Een filter bottle. Je had helemaal geen... Ja, die is nieuw in deze. Glazen. Ja, dat Geef is maar die nieuw in plastic, deze hoor. server van. Ja, wacht, waar ben je? Oh, Hier bij de water. wat is dit nou? Ah nee, dan ga ik nog dood ook. Wat? Wat dan? Ah nee, Wat is er? waar is die? Zo uit het niets. Maar je gaat niet meteen dood, Freek. Waarom doe je altijd zo dramatisch? Jawel, ik heb geen dingen. Wat? Ik Oh, heb geen bandage. red bandage. Ik vroeg het net nog. Helemaal vergeten. Waar kan ik Oh. bandage vinden dan? Van je jas. tering. maken. Of van je Ja, nee, dat broek. geeft hij ook aan van dat het niet... Oh, Daniel. Oh, wat ligt hier binnen? Ja. Ja, plastic. Ja, dat- Winterkooif. Ligt er in die... sowieso ligt in de trein. In de trein. Ja, daar ben ik nu rechts heen aan het ligt lopen. Ja, sowieso scrap racks. Come on. Ja. Ah, ik bloed heel hard leeg nu. het hij weer geluk. Nou nee. Kom, we gaan Deze even zijn wel terug, dirty. Niels, want, Nee joh, laat maar. gaat Ik niet ben goed nog komen. aan het verbinden. Daniel is bijna dood. Kom, terug. Ja, daar is het dood. Lucht checken. Oh, daar ga ik Ja. dood, zegt hij. Ja. Joep, dat mag je pas zeggen als je echt... Een rood appeltje hebt die knippert. Nee, als je gewoon ziet, you're dead. Oh, nu ben ik dood. Dat mag Ja. ik zeggen. Precies. Ja, ik heb al wat canned pork, cereals. Weet. Heb je de schaap nog gevonden, of niet? Nee, ik ben maar... Ah, tyfusleien. Ik heb een sport. Gaat eruit. Hij gaat eruit. Waar ben je nou heen, Niels? Ik loop zo Ja, terug. gewoon een huisje in. Ja, loop maar van terug. Ik kom er zo. Ah, trouwens, ik ben met steeds gelopen, maar... Wat gaan jullie doen? Ja, weer richting jou, maat. Ik ben bijna vol alweer. Mm, Ik heb natuurlijk niet zoveel plek nou. Te looten. ik heb hetzelfde probleem. Ik moet even een huisje dan. Dan is er nog steeds een shop of iets. Oh. Deze kan ik nog in de hand meenemen. Peppa. Eat the peppa. Nou, die leg ik hier bij het bord neer. Maar deze service ook maar weinig mensen. Nou, vanmiddag was dat een stuk of 14 man op of zo. Genoeg. Hé, ik vind nog een hek zo. Dak. Meenemen. Ja, dat kan dus niet. Oh, Jawel, kom maar, waar ben je? Want ik heb hier die rugtas, ik kan daarin doen. Oh ja, ik ben, ja, waar ben ik? Ja, daar ben je. Ik ben nu... Jullie hebben op Fran de al gevonden, trouwens? weg. Nee, Nee, oh. waar Wij ben je? Langs gevonden. die, ja, op de grote weg. Nee. ik heb ben jullie bij nog de niet water, gevonden. wel nog steeds. Oké. Oh, daar zie ik. Ja, hier. Hier man. Ah, nice. Hey, Construction light. Heb ik niks aan, hè? ja, zeker wel. Nee joh.
Natuurlijk wel, als je die generator hebt. En je hebt die lamp. Maar dan moet hij die eigenlijk even ophalen, die generator. Generator. Hoor je hem? Die Ja, man. staat? Ja, kom ja. Oh, echt? Ja, hier, touw. Nog een Nice. touw? Ja. Nou, dat gaat wel even duren inderdaad, 50 stuks. Ik heb geen rugtas, ik moet 10.000 keer heen en weer rennen. Die ding wel af. Ik heb... maar wacht, niet schieten, ik heb science man. Oh, die zombie is bezig. Wat? Ja, een zombie is. Kijk eens Ah, die ja. schapen. Ja, die lopen niet zo snel weg, die schapen. Die blijven een beetje bij elkaar. Dus kunnen ze makkelijk allemaal doodschieten. Maar ik leg mijn spullen allemaal wel eventjes op de grond hier neer. Anders nog 100 keer heen en weer lopen, dat schiet niet op. Jij houdt geen vlees over zo. Ik heb geen vlees nodig, het is toch puur voor de fur of niet? Je Verder moet niet ook nodig. pristine blijven, dan moet je hem door de kop schieten. Weet ik niet. Ja, ja. Als jij op het lichaam schiet, dan gaat hij. Ja, nee, dat snap ik. Alleen als die wegrent wordt het een beetje moeilijk met een pistool. Ja, snap ik. Daarom zei ik, laat maar, dat is gewoon spilling van je kogels. En die meegekregen, jongen. Hier. Sikkel. Damaged. Ja, hier zijn we al geweest, ja. Kom, we jagen die schapen richting ons toe. Dat is een zombie achter jou, man. Ja. Stond er geen trainsprong? Nee. Oh ja, meteen. Meteen geheet, ja. Kut. Want daar ben ik nou volgens mij de trace van. Oh, Althans bijna. Oh ja, zo. Netjes. Wat is hierin dan? Oh, een broom. A broom. Hey bro. A broom. Hey, een gaslamp. Ja, Ja, ik kan het al niet meenemen, ik doe me vol. helemaal vol. Oh, nog één. Tegen kut. Hier niks? Binnen? Nee. Low sticky. Als we laten teruggaan. Ja, dat is deze kant op toch? Of hier in Naar de andere kant op, andere kant op. deze kant? Oh, Nog één. hebben jullie toevallig al een tas voor mij kunnen vinden? Ik Ja, heb die hier hebben een wij. tas in de handen. Een hiking Ah, mooi. backpack. Nice, dan hoef ik niet 100 keer heen en weer te lopen. can openen. Goed chill. Oh, nice. Wat damage, maar goed ja. Ja, ik liep die kant op, met je andere kant op. Oh, sorry. Dus de basis is hetzelfde? Hetzelfde Ja, verhaal? Ja. Ben je er al van? Netjes. Nee, ik loop net die trainspan voorbij, zeg maar. Ah, lekker. Oh, buiten. Kijk hoe snel we elkaar nu hebben gevonden. Ja, zeker. Ja, maar goed, net voor de map maar hebben, man. In het begin was het echt dramatisch, hè Daniel? Ja, echt hè? Ja, Je moest alles nog uitvogelen. Hoe alles werkte. Dat klopt inderdaad, ja. Ja, dat is die rope meegenomen, toch? Ja. Hey, ropes. Zijn jullie Twee ver van de basis af? Ja, sticky. Oh, Ik 5 minuutjes. Valt wel mee. nou, dan wacht ik even tot jullie die tas staan. Kelm zijn we, man. We zijn in Kelm. Ja, Kelm. we waren in Kelm. ja, Kelm. Ja, Kelm, ja, dat ken je wel, hè, Kelm. Ja. Hier, meat Kelm ken je wel. tenderizer. Ben je daar wel Nog, aan van? wat hè? Een meat tenderizer? Nee. Nog nooit gebruikt trouwens. Ja, daar kan je mee stenen, grote stenen mee klein slaan, zo. Meat. Het is voor vlees, hè? Ja, weet ik, maar dat kan je ermee doen. Oké. Dus als jij een mes wilt bijvoorbeeld, maar ja, bij een meat tenderizer sla je op een rots, krijg je kleine steentjes, craft a knife.
Stone knife. Oh ja, Heb je dat een klopt voor iemand die inderdaad. wil? Een wat? Een shotgun. Nee. Niet voor nu. Hij die? Ja, die ligt hier op de grond. Ja, geef maar. Ik heb, Ja, ik kan niet, maar het kan hem niet geven. Ja. Kijk jong. En nog een sewing kit hier zo. Even kijken, wat kan er bij mij misschien nog wel weg? Ik kan een biertje laten drinken, wacht. Neem die sewing kit al mee. Ja, wat? Ja, ik zie het gebouwtje al. Die shotgun kan ik even met de Ja. hacksaw. Saw barrel af. Let op. Dan heb je een korte barrel natuurlijk. Ja, en die schiet echt goed, jongen. Jongens, een shovel. Of een hoe. Je moet zelf een hoe. Dat sowieso. Een shovel of een hoe. Ja. Desem. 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 Ja. Nou, kom maar, gaan. There's some holes in the... Oh, vette schoenen, wacht even. Skate sneakers. Ja, Oh, nou gaat het wel hard. Ja, ik Nog heb, een paar keer heen en weer en dan... ik heb fur boots. Heb ik. Ik heb zo van die Uggs, weet je wel. Heb ik. Wat kan ik nog meer op de grond leggen? Ik leg Ben even je die al lockpick naar op. beneden lopen? Ja, ik loop links, ja. Moet iets meer links, man. Daar is de loods namelijk. Even kijken, wat was ook alweer die drinkput hier bij de loods? Het is het politiebureau vlakbij. Ja. Police station. Oh, rechts. Fran, het Voordat je spoor daarheen... over. Maar voordat je daarheen gaat, kom even naar de basis als je wil. Ja, daar ben ik al bijna. Je moet even hout tillen, man. Want dan moet je... Nee, dat niet. Nee, Nee, grapje. maar dan moet je even die jerrycan hier meenemen als je wil. En die vullen met water ook. Ja, terwijl ik... Weet je hoeveel energie dat kost? Daar heb ik niks mee te maken. Ja. Ja, Frans, Ja, ik heb zo- even oh. wat water. Kun je direct even Wie loopt daar nou weer weg? Ja, dat ben ik. En een farming hoe? Ik Of heb niks. shovel? Nee, ik kan niks Kijk meer hem nemen. lopen. Hallo. Oh, Wie ja. zijn er weer? Hij nog helemaal niks? Nee. Ah, nou in het stadje hier ligt genoeg. Ik heb, Dus, ik heb hier ja, ik heb een nieuwe pen en oh, daar is die. epoxy Hier, ik heb even pudding drinken, man. en een Hier, ik heb sewing drinken. kit. En duct Oh, tape. hier. Hallo, ik even drinken. Was er dan? Oh, Ik kom eraan. Wat doe ik aangelopen? Ik even Oh. drinken. oké. Nou, throw it on the flow. Dankjewel. Flow. Screwdriver. Ah, daar is die. Ja, wacht, er zit Ja, al hij wat is- spullen in. Pik. Ah, maakt niet uit. Jawel. Wel. Ja, De hier. hacksaw zit eraan. Nice, thanks. Hij is leeg. Oeh. Goed Dankjewel. Hier, de even radiator kijken. leg ik even daar neer. Extra, die doe ik eventjes daarheen. Die doe ik even op de rack. Hexa erin. Hoe Die- zitten jullie met die- eten, jongens? Die... Oh, ik heb een wapen, man. Wacht. Oh, die Ik leg heb ik nog helemaal, even op de helemaal grond. niks. Nee, maar je appel is die Ik zet wit. Die schil. mijn Die is voor ook je. kill. Oh, hier, Ja. deel deze met elkaar dan. Die Ah. cereal. Voor je. Brand voor je. Kootpas voor je. Even Van. kijken, ik heb hier leather sewing kits. Oh ja. Thanks. Waar is er een coatgan erin? Nou, die is pristine ook nog. Lekker. Ja, wat is de coatgan erin? 380. Even denken. Hier nog een leather sewing kit. 80 ACP. Had iemand nog Nog een leather sewing extra kit. sharpening stone? Nee. Of even denken. Een mes? Nee. Ik heb wel eh, een cleaver hier. Pristine. Ah, als je die niet gebruikt, dan kan ik die ook Nee. pakken. Ja, pak maar. Dan kan ik ook short sticks mee maken. Want dan hoef ik die... ik heb nog matches gevonden Hier trouwens. heb je ook een sikkel. Sikkel. Daar kan je ook mee stokken. Ja.
Ik leg hem hier op de grond. Oké. Ja, laat maar even liggen, dan ga ik even shortsticks verder pakken. Ja, en als jij dan in de stad kan looten, Fran, zou het top zijn. Ja. Dan ga ik weer even shortsticks en longsticks pakken. Hier Niels, wil je 22's? Zo, wat wil ik? 22's? Leg die op de grond. Waar? Ja, die heb ik daar neergelegd. Ja, ik heb ook los hier 8. Oh, Wie gebruikt er 9 keer 19? nee. Ja, ik Ik voor ben mijn niet- Hier op de grond. TR75. Op de grond hier 5 stuks. Waar ben je dan, maat? Hier in de basis. Oh jee, het begint Oh, heel hard te jeetje. waaien, jongens. Ja. Krijgen ze zo meteen regen. Je moet nog shoppen shells? Hier Ja, zeker. op de grond. Thanks. Rifle ook nog. Nice. Ik heb nog een sparkplug. Ook nog. Oh, dit is ruined. Kijk, deze... even kijken hoor, de waterput die zat, als je eruit gaat, rechts het bokje om, hè? Je moet eigenlijk hier gewoon vooruit lopen. En dan zie je die pub zitten, weet je wel, die bar. Daar zit hij bij. Ja, hier deze kant op, toch? Waar ik heen Oh! loop. Ik weet even niet waar je heen loopt, maar ik ben bezig met een zombie. Oh ja. Gewoon als je 380 bullets vindt. Ja, die heb ik ook nodig. Ja? Ja, voor mijn pistool. Maar er zullen we best wel veel vinden. Ja, politiebureau. Ik heb meestal, hier, toch? dan zullen er 10 voor je, 10 voor je dan, man. Wat? Ja, 10 380? Oh, 380 nice. is. Thanks. Hier, ik heb hier een mag voor je. 19 keer 19. P1 mag. Er zitten kogels in. 2. Top. Hebt die, oh, jij hebt ook die rakker niet? Ja, Ja, ik heb die rak ook inderdaad. die hakken. Rakker. Die Mac plek ik buiten in, doen het er niks mee. De wat? Die Mac plek ik naar buiten. Van die P1. Ja, Ik heb desinfectiespray. ja, dat is goed. Die is wel handig, hè? Ja, voor als je een wond moet desinfecteren. Ik heb Ja. hier nog multivitaminepillen, de flik op de grond hier nog. Ja, Jullie hebben helemaal geloot hier, of niet? Ja, we hebben Ja, wel veel wel man. pillen kan ik wel Nee. gebruiken. Oxypit die heb ik nog. Oh, hier, wacht van. Even waar van. Ja. Waar dan? Sorry. Oh, nice. Nice. Maar wacht eens, die mag. Ik had net een mag hier. Oh, Staan jullie nog in de basis? Ja, zeker. Kunnen jullie heel even kijken in de tent hoeveel shortsticks er al in zitten? 26. 26 zitten er al in? Oké. Top, thank you. Zie, je bent er zo, joh. Ja, ik heb hier al de rest bijna. Nou moeten we hopen dat niemand... Wat we kunnen doen, Ja. we kunnen ook hier tegenover in een struiken maken. Ja, maar ik zet gewoon eerst even de deuren dicht met de lockpick. Dan moeten ze al een lockpick hebben om binnen te komen. Ja, dat is waar. Ik ga morgenochtend weer gamen, dus kom maar goed. Wat ga je doen? Morgenochtend weer gamen. Ik ken ze toch morgen op school. Ja, ik ken, oh nee, kut, ik moet even langs. Ik moet eventjes langs Ja, Groenenburg. kinderen zijn wel naar school, maar de jongste die is nog thuis. Dus die... Maar ik moet ook even naar Kronenburg toe dus. Hey, Poren, waar gaan we nu heen? Kut, sorry, mijn handschoenen zijn ruined. Zullen we nog even naar Dubrovka lopen? Ja, Frans, kom, want daar hebben wij al geloot, kijk.
Ja, wacht, hij is nog even die ding aan het vullen. Die Ja, jerrycan. joh. Een jerrycan, ja. Hoe meer man, Dus, hoe beter. weet je. Politiebureau zijn jullie al geweest? Ja, Ja, hier ja, wel we goed. We hebben gaan nog gewoon wat. naar een ander stadje. Ga naar Dubrovka, Ah. denk ik even. Mochten jullie een shovel vinden, Ja, daarom. dan, Shovel vind je Die- meestal bij een industrial terrain. oké. Oh nee, we kunnen naar Berenzino, bij die militair... bij hoe heet die tent staan. Daar zijn we nog niet geweest, hè. Daar hebben we niet geloot. Ik dacht dat je zei dat je er al geweest was. Ja, alleen die tent heb ik snel gehad, ja. Daar kunnen we wel heen. Maar ook er niet is verder maar één lopen. tent, zeg je. Ja, maar daaromheen is wel heel veel industrial, geloof ik. Ah, oké. Dat is welke kant op? Ja, gewoon het spoor volgen, man. En dan... einde Maar we van het... We gaan naar, Berenzino, andere kant van Berenzino. Wij komen wel nu jouw kant op, volgens mij. En maar hij heeft die jerrycan nog, hè? Oh ja. Nou, er loopt veel zombies hier, jongen. ja, laat Ja, die Jerry. dat wel. Oh, ja. Maar ik weet ook niet meer waar je kon... Hier ligt Denk- een jerrycan ook. Kijk. het politiebureau zei je toch? Oh, ik leg deze even... Ja, ik kon naar het politiebureau toe, wacht, vandaan. Ik weet precies waar die zit. On my way, man, on my way. Ik heb hier nog een jerrycan van, dus als je... Politiebureau ben je, hè? Hey, wie rent daar? Lekker. Ben ik. Oh, Ik heb even een jerrycan daar neergelegd. nice. Ja, dicht bij het politiebureau. Ik zit nou in Dat de is- woning. Die is net gevuld, toch met water deze, of niet? Nee, deze heb ik hier net Oh. gevonden. Dus die kunnen we Oh. straks weer vullen. Ja. You know what I'm saying? I don't know what you're saying, man. Jongen, kutzombies. Ja, ik heb ook geen mes, hè. Dus, Hij heeft ook geen mes. Dat is nee, wel fucked up. Ben je bij het politiebureau nu? dichtbij. Wat moet je met de mes dan? Ja, voor die zombies nog dood te maken. Ik Het is zit nou echt met een mijn handen politiebureau, man. Vanaf onze lood zien 8 politiebureaus zit hij. achter. Ja, vanaf onze kant gezien, laat me zeggen. Dus als je Ja? dan de weg doorloopt, zit hij er precies achter. Maar hij heeft hem nog niet gevonden. Nee. Ja, ik weet wel. Ik dacht dat ik wel wist waar die zat, maar... Waar ben je nu dan? Als ik Ja, kan je nou ook niet zien. ik ben nou weer aan het vechten. Als ik dat had geweten, had ik die jerrycan ook meegenomen. Ah, hier. Ik ken hem wel. Ja, daar ja. Ik pak die zombie wel. Dus. Dat is hem. Oh, Stabfest. Zag je dat? Wat? In de Discord ding? Nee? Wat dan? A strange green fog. So, a strange green fog is slowly creeping in from the sea. It's almost here. Een wat? Een? A strange green fog is slowly creeping A in fog? from the sea. Ja, fog. Oh, dat is, ja. die, Almost here, zegt hij. dat is die groene dampgat. Ja, it's almost here, zegt hij ook. Nou, waar is hier? Ja. Dus, denk ik. Wie heeft er een jacket nodig? Ja. Maar wel een grote.
Hoeveel? 20? Minimaal? Ik heb nu 24, maar ja, deze ook is prima. 20, police jacket. Ook best. Ben je een politiebureau? Ja. Kom eraan. Kom er al aan. Politiebureau. Oh, dat is een betere aanloop. Waar is hij dan? Hierboven. Hierboven. Hij ligt hier bij de trouw. Dan ligt hij. Bij het al. All Patrol jacket ben today. ik dan. Dat is jammer hè, van een patrol jacket. In principe hebben we alles om een auto te stelen. Behalve geen bommen. Ja, dat klopt. Dat klopt, ja. Zo. Niels, als je 9 en 19 hebt, extra. Die gebruik ik nu ook. Zo. Hoe kom je aan al die dingen, joh? Ja, maar ik heb middag zitten spelen, hè. Een beetje voorbij me elke keer. Nice. Wat ben je nou weer aan het maken hier? En, dingen maken, jongen. Mijn kleren. Oh, Kom, we gaan even naar het bankje. Ben je al terug dan? Ja, ja. Of verwachten hier op een. Ik ben alweer terug. Als jij even naar ons toe komt, weer naar het politiebureau, dan gaan we naar Berensino die andere kant op. Gaan we even looten. Hallo, day. Deze kan hier ook. Desinfectie. Als jij als je wil, hè, trouwens, anders dan doen we zelf laten. hoe kun je handschoenen maken dan? Met rags. Rags, inderdaad. Nee, ja, ik heb gloves, maar die zijn damaged. Oh, Oh, met Oh, leather sewing kit. sewing ja. kit of leather sewing kit. Ja. Sommige zijn van leer, dus dan moet je ja, er liggen daar genoeg Ja, dat wel, ja. leather sewing kits. En die van mij Dat waren sowieso. net ruined. Het was net te laat. Net te laat. Maar Franny, ben je klaar om te gaan of wat? Ja, dat duurt nog wel even met gaan. Ik sta hier in de lood. Ja, kom onze kant op. Ja, wij zijn bij het politiebureau aan het wachten op jou. Ik moet ook nog eten, zie ik. Maar dat hebben we niet. Ja, ik heb hier een, Ik heb ook wel eten voor je anders. vitaminepilletje voor je. Kom maar naar ons toe, ik heb wel wat voor je. Ik heb nog sowieso leverpaté. En dan zeg ik nog wat catfood voor je, als je wil. Ja, doe die catfood maar, want die vult tenminste. Hoe heette die ene gozer van waar je de multivitamine van kreeg? Waar ik de Enker. Of zo. De vitamon kreeg je. Oh. Ja, ik weet niet. Edwin, de Ah. rapper. Oh ja, Edwin, Edwin de ja. rapper, ja, dat was Ja. het. Ah, Dat was ook echt zo vet. Nou, Frank, chop chop. Daar ging je tientje. Nee? hey. Godverdomme. Hey, niet zo hè. En nou bloed ik ook. Ja, oh jongens. Dan moet ik even naar de medical even. Maar ja, Bandetjes halen en zo. En pillen. weer van die. Vorige keer. Oh my god. Oh mijn god. Hij lijkt al helemaal in elkaar geslagen hier. Ron, Ja, waar heb je de jerrycan gelaten dan? Oh, daar. ik wou Niks. het zeggen. Nou, ik heb zelfs een tire iron gevonden. Tik, je had een farming. Oh, die moet je wel even bijhouden, ja. Een farming hole heb ik nodig, ja. Oh, ik dacht dat je Hij dat had. Nee. Nee.
Want dan kunnen we farmen. Ik heb allemaal zaadjes. Nou, ik ben bij politiebureau en nou, hè, waar zijn jullie dan? Ja. hier. Ja, achter politiebureau, ja maar. Achter het politiebureau. Ja, hier aan de voorkant Hoi. sta ik. Ah, dat- Hij is er al. Ja. Nou, laten we gaan dan. Daar komt weer een ding. Oh, wacht, je hebt... Voor mij lag je binnen een sikkel, man. Ik weet niet zeker, maar... Een sikkel? Oh nee, dat heb Ja. je niet nodig. Dikke snikkel. Dikke snekkel. Of niet? Was het niet hier? Ja, maar die zijn niet Ja, zo dat- fijn. Die had ik al gepakt volgens mij. Want die heb ik Ja, die gedaan. ligt hier, ja. Tenzij je een andere wil. Waar gaan we nou heen? Nee. Ja, hier doorlopen. Ah, jongen. Hij nou weer achter mij aan? Nee. Hier, direct een tas voor je. Ja, die hebben een tas, ja. Kom hier, Alan. Even niet ruined. Ik kan niet alles wat hier ligt opslaan, man. Niet ruined. Oh, Natuurlijk niet. Rex. Ah, hij is wel ruined. Ja, hij is wel ruined. Ja, dat zeg ik toch. Dan moet je hem niet van achteren slaan, jongen. Doe ik hem niet, jongen. Ik sloeg hem even vanaf de zijkant. Nee, je sloeg hem van achteren. Toen die Nee, jongen, draaide ja, net van weg van je. zijkant. Ja, dat is niet mijn probleem. Eén persoon is genoeg. Ja, oké, Oh, dan zal kom ik hij helpen. hoor. Ik springen neem nu 2 bij achter. 3 zelfs. Beesten. Ja, je hebt een naai. Oh, hier Ja. is een sikkel. Wel badly damaged. Een paar keer slaan. Dan heb je in ieder geval wat, toch? Ja, ja. Nou, oké. Gaan door. Met mijn Oh ja, een cleaver. Wil je die? klieren. Wat? Ja, dat is Duct tape. beter. Wil je een Duct cleaver? tape, duct tape. Ja, dat is beter. Waar ben je dan? Oh. Nog meer duct tape. Allemaal duct tape. Zo, is er zo aan het leggen dan. Dikke leg, hè? Ja. Hier. Op de pont. Yes. Echt dikke leg opeens. Ja. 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 Flink, jongen. Ja, let's go. Ik heb nog rust van doordoet, hè. Ja, hier. Nog een ranch. What the fuck? Ja, maar ik moet ook nog wat eten, hè, wat ik al zei. Een peer, die trot. Hij had toch eten voor jou? Hij had hij nog niet gegeven. Nee, waar ben je? Zit weg? Nee, daar kom ik nou heen, ja. Kom hier op het Nee, pleintje. maar. Op een grote Ah. plein. Even kijken. Hier, Steek daar kom ik erin. aan. Ja, Ah, top. Op de grond. to the ground. Op de grond. Ja, er liggen nog een hoop spullen op de grond die ik gewoon niet in de tent kwijt kan. Maar ja, Kan het nou? De tent had al dus. Mooi. dat is kut. Nog tent. Nog een tent. Ja. Ja. Hebben jullie messen voor me? Je hebt handschoenen aan toch? Kan je ook hè? Ja, weet ik. Hebben jullie genoeg duct tape? Ja, ik heb heel veel duct tape. Ik heb net 2 gevonden. Leather sewing kits voor je handschoenen. Ja, dat Ja, klopt. genoeg. Ja, Daan, jij wilde de bouwer zijn. Dat klopt. Ik ga jullie ook gelukkig maken, oké? Mooi. NBC Oké, gloves. als er geen ruimte voor spullen is, dan hebben wij Nee, geen nee. werk. Nee, daarom. Anders gaan wij dingen daar neerleggen voor Jan Doedel. Ik ben even bij die medical, ja. Kijk of we daar toevallig... Medical. Oh, hier. Bandage. Extra. Oh, amphetamine. Oh ja. Wat? Hoe heet dat? Epinephrine. Oh, daar hebben we er wel een van. Adrenaline. Oh, adrenaline. Nee, die hebben we niet volgens mij. Nee. We hebben wel morfine. Ja. Ja. Oh yes, handschoenen. NBC gloves.
Ik laten liggen. Ja, die doe ik gewoon aan, pik. Sorry. Morphine auto injector. IV starter kit. Oh, hier is een medical ding, daarom. Ja, daarom. Vooral die volgt nog of niet? Ik weet niet waar van, het is wel heel stil. Hier, nog een bandage. Bandage? Nice. Ja. I am the nemesis. Hier, die heb je gewoon laten liggen. Auto injector, adrenaline. Ja, ik neem ook niet alles mee. Adrenaline, jongen, die is hartstikke goed. Dan blijf je even stamina houden, weet je wel. Kan je harder doorrennen. Ik ook gewoon op de Ja, weg. ouwe, wat is dit nou, joh? Stomme... Ik ben bij het politiebureau. Ik weet niet waar jullie zijn. Ja, bij de zieke... Politiebureau? Ja, Nee, jij bent niet meer bij het politiebureau. Bij de apotheek. ik wel. Je bent net op het pleintje. Waarom ben je helemaal daarheen gaan, ja? Fancy. Ja, ik ben weer aan het vechten. Wacht even. Oh ja, handsaw. Hey, beter. Die kunnen we wel gebruiken, of niet dan? Heel wel, hè, zeker. joh. Hij is damaged. Nurse dress. Lab coat. You name it, we got it. Ja, daar ben ik al geweest, Pik. Oh. Ik ga terug naar Daniel. En ik zit Wat dan? Ik zit vol. Oh, je zit alweer vol. Ja. Oh. Oké, dan ga ik wel even specifiek op zoek naar die shovel dan, ja? Ja, zeker. Als we dat hebben, dan kunnen we echt Ja, dat dik zetten. bij de kust daar, Niels. Nee, ik En, weet, wel, ik weet wel waar ik er eentje kan vinden, Ja, denk ik. hij weet het weer. Tuurlijk. Hij man? Tuurlijk, mijn jong. Ja, kom maar. Nee. Dat was wat geweest, hè? Dat was wat geweest. Dat was wel mooi geweest. Ja. Op welke kant zijn jullie opgelopen dan? De Van verkeerde kant. Loop maar richting Daniel. Daniel? Ja, Daniel. Danielson. Danielson. Ik heb hier nog, hoe heet dat? Slugs. Medium gas canister, die kunnen we wel gebruiken nou, hè? Ja. Die kan ik hem ook meenemen namelijk. Kan Daniel de auto repareren. Ja, of we kunnen eten koken. Want ik heb ook een gasstove binnengezet. Ja, hij gas toch? Oh, dat is helemaal mooi. Hier, battery charger. Meenemen? Nice, ja, Ja, zeker. daar. Oh, die is zeldzaam. Battery charger. Is het zo, ja? Maar die vind je niet zo. Ja, Nee. die zijn wel goed, ja. Ja, ik heb alleen specifiek op zoek naar die shovel of een farming ook. Ja, Hier en ik is, heb ook een beetje eten nodig als iemand heeft. eten. Jullie moeten de bouwer wel een beetje voorzien van een Ik beetje heb- eten, Ik jongens. heb hier een kip die we kunnen slachten en koken. Oh, nice. Chicken. Rooster. Chicken. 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 Banana. Chicken. Banana. Chicken. Oh, Banana. jij ook een well. Mezelf een well. Well done. Eh, Echt wel.
Je bent well done. I must consider how I'm going to prepare. Ben jij in de loods staan? Nee, ik sta daar buiten bij de kerk. Even longsticks aan het verzamelen. Oh, Langstik. Gooi maar alles op de grond hoor. ik heb niks. Oh. Waarom kom je terug dan? Gewoon Ja, rond ik- hoor, ik heb ik helemaal niks. Ik moest terug. Ik hoorde Ik dat heb ik misschien terug samen moest. met met Erdo heen gaan. Hoor niet nog Nee. één keer? Shh, even. Nee. Zit je nou gewoon te shoesje? Ja, Fran is de cookie, dus die moet ervoor zorgen dat weer eten komt hè. Nee, maar ik ga zo uitlopen, jongens. Ik Echt? moet even uitlopen. Ja, mijn zoon zit hier. Oh ja, natuurlijk. Hij ik ga iets niet- aan de range. Ja, dat moet toch eten. Eten? Ja, moet toch even eten. Ja, Ja, wel wel. later. Ja, ik eet even later, dat is ook niet goed. Dat klopt. Dat is zeker niet goed zo. Dat is laat. slecht voor je lichaam, hè? Maar ik eet wel Ik weet goed. niet. Ik weet niet hoe laat je eet, maar Normaal hoe laat je aan de gesproken. bed gaat. Nou, ik ga niet zo laat naar bed. Dat is slecht voor je lichaam, man. Ja, eet een beetje en meteen knuffeleren, naar hè? bed. Ja, nee, dat ook alweer niet. Nee. Oh. Nou, is goed jongens. Ik zie jullie morgen wel. Ja, rustig. Is cool, jongen. Rustig aan, hè. Oké Jongens, dan. Yo, laat ik. Yo, yo. Hey, dit is toch de ASM festival hier, zaterdag? Wat is dat? Geen idee. Daar bij, Oh nee, ik loop heel de Free verkeerde Mind. kant op. Nou, maar ja, heel Waar goed. ze Free Your Mind hebben, weet je wel? Ja, Daar is dat. ga erheen. Nee, ik zag dat ik reed er langs. Jij reed er langs, hé? Jij. Oef. Waar ben je, Pik? Ik heb hier een, Ik ben. een Daniel, hij had eten nodig, toch? Ja, leg maar neer daar. Ik heb hier een half canned pork. Die voelt wel Nice. goed. En Ik leg kom ook- eraan. Leg ook die kip neer, als je tijd hebt. Ja. Zal ik ook even stokken verzamelen, dan hebben we zo nog een shelter erbij. Hè? Jezus, Ja, gast. ik heb al heel veel, maar nog niet alles. Ja, dat zou top zijn. Ik zal eens even kijken of ik er nog nodig heb. 2 longsticks heb ik nog nodig. Oh, kijk uit Errol, er komt een Priest. priester achter je aan. Oh joh, een Defender wheel. Nice. Daar hebben we niks denk aan. mee. Oh, hij komt nu op jou af, Pik. Pas op. Oh! Fuck! Volgens mij had hij iets persoonlijks met jou, hè, want hij ziet Ja, jou dat denk meteen ik. achter jou. Ik heb hem net wel neergeslagen inderdaad. Maar ja, Even kijken, sticks zijn nodig, hè? Oh, laat er nou net helemaal geen sticks meer zijn. tikkie. Dat zie je met het stuk met die grote hoge appartementen, weet je wel. Wat zei je? Dat ik nou op het stuk ben in Berensino met die hoge appartementen. Waar ik altijd heen reed als we naar Berensino gingen. Oh, oké. Nee, maar geen sticks meer, hè. Je hebt alles opgemaakt. Ah, ik ben goed bezig geweest. Ik zie geen struiken meer, Pik. Oh, hier misschien. Ja, long sticks.
Heb ik er maar 2 van nodig. En even kijken. Ik heb nog... Moet je die long hebben of mogen ze kort zijn? Nee, ik moet 2 longsticks hebben. En ik heb nog... Even kijken. 19 shortsticks nodig. Ja, dat is belangrijkste nog gewoon, steeds. even kijken. Ja, een stuk of 20 longsticks nog eens. Ja. Erdo, is dat in elke server dat je als je in die appartementen dingen komt, hè? Is daar nooit wat of zo? Of was het alleen in onze eigen server zo? Hoe bedoel je? Nou, ik ben aan een van de schoolgebouwen geloof ik, zo. nee, die Groot. appartementen, daar zit eigenlijk nooit wat in. Nou, een tering groot schoolgebouw. Tenzij iemand daar iets dropt. Kut, sorry, ik Ja. kan... geen longs. Ik heb geen plek. Dat moet je niet waard, joh. Dat is schoolgebouw niet. Dat zonde van mijn tijd. De hoogste tijd. Ja, dan kan 1 longstick op de rug en 1 in de arm. Hoppa. Hey, electrical packet. Oh, die is goed. Echt er wat aan? Ja. Hier jongen, gewoon een basketbalveldje hier zo. Wat mooi. Dankeschön. Hier nog 1. Even mijn ding repareren. Wat ga je doen? Mijn sterfvest. Oh, En mijn jas repareren. goeie. Denk Nog 19. 19. Oh. Ik moet ook even... Wat, 19 Nog- shortsticks, wat? 19 shortsticks, ja. Short sticks, oké, even kijken, kan ik dat hierin kwijt, een short stick? Ja. Kijken. Hier bij de begraafplaats zijn veel struiken op. Ja, klopt inderdaad, ja. Dan kun je gelijk die kale struiken. Dan kun je er 2 uithalen, 2 sticks. Twee long sticks, hè? Ja. We hebben nog 19 nodig, ja. Long stick of short sticks? Short sticks. Sorry. 19 short sticks. Long sticks hebben we zat. Nou, dan ga ik ze hier breken. Ik denk dat ik er 10 mee kan nemen. En dan neem ik long sticks mee en dan breek ik ze daar. Ja, dan doe ik de 9, ja? Pak jij de 10, ik een 9. Dan hebben we er zat. Het begint donker te worden. Ja. Ja, ik denk dat het zo gaat regenen, jong. Ja, ik zie geen wolken, maar het lijkt er wel op. Ik heb hier nog weinig Maar regen meegemaakt. Ik heb hier nog weinig regen meegemaakt, moet ik zeggen. Zeg nou maar niks. Ja, goed, ik kan toch zeggen, hè? Nee, doe dat nou maar niet, Niels. Oké. Nee, ik heb ook nog geen regen meegemaakt, maar je zult net zien dat jij dat hebt gezegd. Word ik helemaal zeik aan. Oh, dat ben jij. Kerel, ik schrik me. Ik schrik me de cholera. De tetering. De cholera. Fireworken. Longstick. Long. Long steak. Oh, Hoeveel heb je er al? Ik heb 6
short sticks. Oké. Maar ik zie geen struiken meer. Even kijken, 6. Ik heb er 9, dat is 15. Oh nee, ik heb er nu 12 en je hebt er 6. 18, dus we moeten nog eentje hebben. Ik zoek er wel een. Firewood. Ja, Leg soms de rest krijg maar je op dan de een base. stokje, weet je, als je firewood pakt, maar... Nee, precies. Maar ik vind wel een bosje hier staat erin, denk ik. Nee, kijk, Ja, longstick. nice. Loop aan de base. To the base. To the base. Nou, volgens mij wordt het niet heel donker in deze... dus dat is Nee, ook wel, het is eh, behoorlijk klopt. licht. Die maan is ook groot, man. The road. mushrooms. Misschien toch Lekker. wel dat er dan mensen... want wij lopen hier de hele tijd. Ja. Dat toch wel invloed heeft. Hey, de deur is open. Oh, sorry man. There you go, brother. Thank you, man. Ik kan maar niks vinden, maat. Ik ga deze jerrycan ook even laten. Ja, is goed. Want hierin zit nog dichterbij in, volgens mij. Ik moet even wat eten, mag even. Kijk eens wat ik vind, een zakje salty sticks, IRL. Lekker. Lekker. Okay, the Milky Way. Ik denk dat een shovel toch moeilijker te vinden dan ik dacht. Ja. Dat dacht ik. Wat Ja, die dacht je vind je dan? wel. Huh? Wat dacht je dan? Nou, wat denkt je dan? Lompenboer. Wat wilde dan, joh? Dat wilde dan. Dat ze het nooit in de gaten had, hè? Dat je hem nadeed. Ja, joh. Ja, wat wilde dan, joh, lompenboer? Kalf. Nee, ze weer gewoon zombies. Let there be light. Hoppa. Thirty minutes. Restart. Dat is dan al aan het
die wel nou niet? Weet je wat het ergste is, Pik? Nou, Mijn stem is een beetje als die van mijn pa. ja. Ik denk dat daarom die mensen... Kan dat nou ja? Maar hoe de fuck kan ik geen ding vinden? Wat is het? Ja, dat vind ik ook wel echt slecht, want normaal vind je dat altijd zoiets. Nee, als je hem nodig hebt vind je het niet hoor. Dat is altijd Ik kut, vind, hè? ik vind vaak dingen op commando, dat is echt bijzonder. Maar dat is vandaag een beetje triest. Oh shit, nigga. Oh. Oh nee. Oh nee, daar gaan we weer. Waarom zie ik Pardon geen me. politiebureau hier op de map dan? Plattegrond. I don't know, man. Oh wacht, is dat de politie? Zo'n hoedje? Nee, is geen hoed. Je ziet ook niet door water. Nee, dat is zo'n goede map. Welke map do you mean, man? Welke map do you mean? Die ik in mijn hand heb. Ah. Kijk, ik zie wel restaurant, brandweer, bushaltes of zo. Oh, hier wel water. Oké. Ah, ik heb echt een dingen nodig, jongens. Wat? Een Aho? aho, man. Ik kan zo weinig. Ik heb nou 2 shelters, je zit al helemaal vol. Ja, moet gewoon even niet meer looten dan. Ja, die Op, gasstoof, die moet weg. Die, Ja, doe maar weg zo, wil je? Ja, ik ben echt druk op zoek, man. dankjewel. Ik weet zeker, als ik zo meteen terugkom van een peukje roken, dat je hem hebt. nee, hem. Dat is ook een manier om aan te kondigen dat je gaat roken, hè? Oh, lek. Fuck. Lekker? Kut zombie. Nee. En mijn mes aan de kloten en lek. Oh. Burp. Maar toch leg ik die gasstoof hier nog heel even op de grond neer, je weet maar nooit. Oh jongens, ik ben zo terug. Even pissen en even roken.
the fuck? Wat? Ja, ik loop zo en opeens zombies zonder Huh? geluid. En met Ruik je dat iedereen ook? kut. Oh, dat was scary. Ik hoorde alleen die voetstappen wel spelen. Oh. Ah jongens, kom op. Ik kan toch wel iets van een shovel vinden, man. Hoe moeilijk moet het zijn? Doen, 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 doen. Doen, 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 doen. Oh, Mad Monk bier. Lekker. Even kijken, politiebureau en waar zit dan die water? Achter. Precies erachter. Precies erachter, oh, daar ben ik. Nee, dat weet ik dan niet. I see what you've been doing here. We won't stand for it, cannibals. We will avenge these men. Prepare for war as we are watching you. The rail yard is my grace. Hail Mary. Cortez. 20 april. Alright. Ja, zeg, zo heb je voor mij best wel wat. Ben jij daar buiten? Nee, ik ben helemaal niet bij jou in de buurt. Er is niemand hier. Oh? Even serieus, ben jij dat of niet? Nee, ik ben echt niet, helemaal 100% niet. Hello, who's there? God, Who? hello? Hello. Hello, Yeah, who's there? my name's Charles. What's up, Charles? Figure out where I am. My name is Supernova. Like the thing that happens to the suns. Yeah, exactly. When it's exploding, you know? Yeah. Man, So what are you up to? Are you friendly? oh yeah, man, I'm nice to everybody. I'm a good man. Really? Bad circumstance. So you just woke up here, or? Yeah. Pretty desolate place. Niels, als jij naar het politiebureau komt, Ja? dan staat een gozer buiten, die kan je afknallen. Hello boys. Er staat een gozer Kom hier wel. buiten, pik, bij het politiebureau. Ene Charles. Nee joh. Ja, Kutzooi. ja, maar stuk Niels loopt komt hij. eraan. Heeft hij een farming hoor? Zit hij te schieten? Nee. Ze zijn gewoon aan het praten, maar ik vertrouw Heeft het. die gear af? Ik weet niet, ik zie hem niet.
heb even. Best wel een stukje weg, man. Dat is wel kut eigenlijk. Waar ben je, man dan? Oh ja, jij was Ja, aan helemaal aan het de achterkant van Berensino, man. eten. Ja, anders laat maar. Ik, Nou, hou maar aan de praat, hou maar aan de praat. Ja, allemaal aan de praat, ja. are you still there, Charles? Oh yeah, man. Waar sta I'm jij, just Errol, getting bij het some politiebureau? Ik zit in de water. Thirsty politiebureau. guy. Is jij nog? Ja. Oké, beter. Well, I'm gonna be honest, Charles. I'm a little bit scared to come out. So Dog eat dog world, you know. People are pretty vicious. yeah, you cannot trust anybody. That's what I learned in these lands. Even yourself sometime, no? Exactly. So you All live instinct, you yeah. live in a neighborhood or what? I just came around these parts. I woke up on the beach trying to get my bearings. Niels, heb je nog een lockpick gevonden? Nee. So you're new to the lands or? Yeah, pretty new. All right. Scared and confused, you know? Yeah, I'm also new to this land. I'm from Livonia. Ooh, Yeah. Pretty far wild away. place. Yeah. It's gonna be dark in 15 minutes. Take a nap, you know? Yeah, quick nap. Good. So, yeah, are you trying to survive here, or do you have a base here, or are you planning to do something? What's the deal? Just trying to make as many. I didn't catch that. What did you say? Try to make as many friends as I can. Oh yeah, okay. Yeah, I got some friends here too, and we're trying to build a base here. Got nails if you need them. You got nails? Yeah, we need a farming hoe Or een shuffle. or a shovel. That would be nice. In some of the industrial areas. I'm not. You know, I'll be back in about 5 minutes. I'm gonna check some of these shipping containers for a garden hoe for you. Yeah, copy that. I'll be here. Hallo? Yeah. Oh there. Hi, man. I'm with the guy in the police station. No worries. Right. Oh, hij wist niet dat hij daarin zat volgens mij. Jawel. Ja. Oh, Hij kwam niet mij tegemoet. Wat gaat hij doen? Heeft hij iets bij zich? Wapens of zo? Nee. Nee? Die ik zie in ieder geval. Nee. Ja, ik moet even die jerrycan vullen. wat gaat hij halen? Gaat hij in de farming al halen? Hij ging iets halen, ja. Nou, ik Ja, ga als- even in de gaten. Ik weet waar die is. Dus. Ja, ik heb die andere 2 deuren op slot. Alleen die linker schuif, of die rechter schuifdeur is open vanaf buiten gezien. Dus ik zit hier met een pistool. Welke kant liep die op? Ja, waar ik vandaan kwam. Dus verder weer bij een cinnamon. Verder van jou af, laten we zeggen. Oh, Ja, waar is die waterding dan? Hier achter. Hier, hier achter. Hier, nee, hier. Oh, ja. Sorry. Kijk, dit is de achterkant. Ons zien bedoel ik, hè? Achterkant. maar het wordt alweer licht. Ja, dit is de achterkant. Hier. Daar zo is hij. Oh ja, dat is donker. Hm. Daar.
gele appel alweer. Maar wat ging die guy doen dan? Halen Ik of wil wat? iets halen, maar hij moet, Niels, zei je? ja, hij moet spijkers. Verder helemaal niks. Dus hij heeft geen wapens en zo. Maar moet hij ergens een stash hebben in de grond of zo? Ja, nee. Ja, maar ik kan het niet springen. Nee. Heb je wat te eten nu? Anders ga ik de kip ja. wel even, Heb ik. Ja? Waar ben je ook? Bij de waterwee, hè? Nee, ik ben hiervoor nou bij de politiebureau. Voordeur. Hoi. Nou, dat is niks. Jo. Pas op die niet neerstaan. Blijf niet stilstaan. laat niet. Nee, dat ook niet. Blijf jij hier staan? Breng ik dit even naar Daan. Ja, is cool. Die jerrycan. Ja, we hebben vuur. Oh nee, we kunnen normaal maken vuurtje maken natuurlijk. Ik heb hem Matches heb ik hier als het goed is. Oh. misschien? Ja, als het goed is wel. Zit in mijn safety box. Hoe noem je dat? Safety Protect- deposit box. Protective case. Oh. Safety deposit. waar de fuck is die gozer heen gegaan dan? Ja, dat is een good question. Hij is ook in één keer weg. Rusttijd. 10 minuutjes. Die gast is gewoon in één keer verdwenen hier. Ja. Die het in één keer aankomt met een hele fraction of zo, weet ik wel. Zal wel niet, maar... Ja, Hey. ja, Oh. hij Ik had wou het beginnen te over, schieten. hij had het over, hoe noem je dat? Nee, Weet niet. ik zei wat is je plan hier? Ja, I want to make as many friends as possible. Dat klinkt, Mhm. ik heb hier matches aan, ja? Ah, top. Op de ground. Had je ook die kip nog? Nog een kip? Nee. Oh, dat is de enige kip die we hebben deze. Die, Heb je nog een 4-dow combination lock? ja, die Oh, moet je hebben. neem maar mee. Lekker. Ja, Wel damage, maar... Ja, dat maakt niet uit. die kunnen we maken met die electro kit denk ik, toch? Weet ik niet. Oh nee, dit is geen... nee, dit is geen lock. lock, nee. Kom eraan. Ja, die 2 stukjes Nou. kip kan ik wel even maken nu. Moet even in de gaten houden dat hij niet ziet waar we ons bezig aan het maken zijn, hè? Ja. Oh, dan hoop ik niet... Ik loop even om. Ja, hij denkt waarschijnlijk dat we de basis politiebureau willen maken. Want ik zei, we try to make a base hier. ah. Oh, ik heb een pot nodig om te koken natuurlijk op dat ding. Ja, Ah, kut, zo steek ik hem al aan. Ik heb geen pot natuurlijk. nee, een longstick kan ook. Met een punt. En dan kan je die kip daaraan spiezen. Kut, zo, dan moet ik nog rennen ook. Ja, dat duurt wel even toch? Je hebt dus firewood toch? Ja, maar waar vind ik nou nog een short stick? Ik heb alle... Nee, longstick. En die of moet je longstick. dan, daar moet je een punt van maken. Ik kom eraan, hè? Weet je, ik denk van... Nee, dat is goed joh. Oh hier, short stick, of long stick. Where you at, Charles?
Nou, het zou wel mooi zijn als hij die nails geeft. Ja. En een farming hay. Or a shovel. Of een shovel. Oh, nice. Wat? Een bandenijzer, hoe noem je dat ding? Tire iron. Wat kun je daarmee doen? De wielen openmaken. En sluiten. Heeft iemand nog Oh, hier, en nog, pants peper. nodig? Ja, als het te groot is. Ja, police pants. 15. Hoeveel? Ja, neem maar mee. Als je plek hebt. Nee. Oké, ik ga even uitloggen en dan ga ik even... Ik moet even wat eten van beneden. Ik ben even snel het eten met roken, man. Ja, dat is goed man. Wie? Zijn de lange lijn thuis, of niet? Stoppen jullie zo mee? Nee, ik denk dat Daan zo stopt. Nee, ik kan nog wel even een uurtje door hoor. Ja, Ja, Ik slaap, je weet toch, ik slaap toch weinig man. Een paar uurtjes maar, dus... ik stoppen wanneer Daan ook stopt. is goed. Ja, ik hoop dat hij die farming hoog brengt, want dan hebben we wat. Dan kan ik even verder. Kerel, ik steek een rookbom af en ik stik er gewoon van. Zo harde geluid maken die ook. Oh, there's the sun. Look how beautiful. Kwam jij naar mij toe lopen, Errol? Nee, Of wat ging je doen? Jij bleef wachten op hem, toch? ik blijf hier bij het politiebureau achter. Ja. Oh, restart is 5 minuten. Wat ging Niels eigenlijk doen? Hij ging even eten en roken. Ik heb wel 1 kippetje al klaar. Ja, eet maar op, mijn appel is alweer dit. Mooi. Ja, Oh, je had oké. alweer wat gevonden. Nee, Niels had paika gegeven. Oh, lekker. En ik denk dat hij ook nog wel wat heeft voor zichzelf. Ja, mooi. Oh, dat vind ik weer helemaal leuk, hè? Zo in het begin helemaal opnieuw starten. Ja, toch? Dus Dat weer is een wel uitdaging. een beetje saai, of niet? Ja, daar heb je alles al, weet ik veel. Dat is ook leuk. Maar op een andere manier leuk. Daarom is zijn vibe gewoon goed. Om de zoveel tijd. Ja, maar we kunnen gewoon een beetje verschillende servers blijven spelen, hè? Dan gaat het allemaal niet zo heel erg snel. Ik denk niet dat hij nog terugkomt. Nee, hij is ook bang. Ik had die verrekijker nou maar. Och kerel, die Niels die gooit me hier een spullen neer. Ik heb geen plek, man. Van elend. Kijk. Brother Oh, nee. gamer olamaz mı? Even kijken, deze kan hier. Die even eten. Die is nog hot. Die kan hier. Die kan hier. Rope kan hier. Die kan daar. Oh jee. Jamie, nee.
2 minuten restart. Pam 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 param. Pararam param. Hey Pik, weet jij misschien iemand met een die aan een accu kan komen van zo'n fatbike? Oeh, Mijn broer had zo'n fatbike, maar dan hebben ze die accu gestolen en dan staat hij bij mijn ouders zonder accu. Hè? dat meen je niet. Oh, liggen die spullen nog op de grond. Ja, Wat een kutzooi. gaan die wel allemaal weg? Zijn ze dan weg? Weet ik niet. Dat weet ik ook niet. Meestal niet, hè. Ik heb gelukkig net nog die battery charger kunnen oppakken. Nee, dat durf ik niet te zeggen, man. Het enige wat je kan doen is je broer erop uitsturen en eentje jatten van een handen. Ja. Ja, zo'n batterij is wel duur, joh. 500, 600 euro. Ja, joh. Maar die batterij, zitten die niet op slot? Ja, een rotvak, jongen. Ja, joh. Dat is een rotvak. Nou, dan ga ik maar even een peukje roken. Dan ben ik zo terug. Ja. Be right back. Yeah, we're back. Welcome back.
We need some food. Oh, there's a man. Yo, daar ben ik weer. Hallo. Was hij alweer online? Ja. Oh, taal. Nice. Oh, het is koud buiten, man. Papa. Ik gewoon een zon doen. Oh. Ik heb geluid van een stream aan hier op mijn telefoon. Mm. Denk al. Ik denk, ik hoor Fran. Hoe is het? Oh, trouwens, ik heb hier een mushroom. Ah, oh, de spullen liggen er nog. Nice. Nee, die gaat Gewoon. niet meteen weg. Nee, ik schrok al een beetje. Ik denk, nee. Yeah, where's that dude? Where the hell is Charles? Might be with Xavier. Ja. Even kijken. Oh, dat is wel niet voor de voetstap. A flashlight, die heb ik al. Ja, die 3-daal combination lock die gooi ik weg. Want Niels heeft die 4 gevonden. Ik weet niet waar hij die niet heeft gelaten nou. Ja, dat moet nog wel best worden. Kijken. Zit er. Oh. Ja, ja. Nou, kom naar binnen, zombie. Yes. Oh, die gozer komt niet meer terug, denk ik. Sorry. Oh, nice, een apple. Die farming hose, die liggen in die, meestal aan de kust. In die kleine hutjes, schuurtjes naast huizen. Oké, ik zal zo even naar de kust gaan. Ja, en die metalen en die houten schuurtjes, zeg maar.
Bij me houden. 4, 4. Die is zo dom zeg, kom naar binnen. We moeten nog een shelter maken, man. Kut, sorry. Eén voordeel is, we hebben al een restart gehad, dus er staan weer genoeg boompjes. Ja, takken en zo. Ja, Hier, ik ben nu bij de kust. Wat zei je, wat voor huisjes? die kleine schuurtjes, weet je wel. Oh ja, Daar liggen ze meestal in, stond er. let me see, let me see. Nou, oh hier is wel een ding, een lumber pile. Ja. Voor planken liggen. Ja, dat is wel goed om te weten. Goed even onthouden. Ja, het is hier gewoon aan de kust. Ja. Want daar hebben we natuurlijk straks voor die fans, of die dingen die we moeten bouwen. Mhm. Ja, allemaal planken nodig. Ja. Oh hier, nog één zo. Oh. Gewoon twee. Oh, die zijn daar denk ik dan altijd. Ja, hier 1, 2. Oh, assault boots, yes. Oh, die zijn lekker, ja. Wil je een skate sneakers? Een zwarte? Nee. Hele mooie. Ik de hele mooie. Voor jou, vriend. Special price. Where my hose at? Where my hose at? Ik wil eten. Wat wil je dan? Mwah. Mwah. Is dat dan? Zo'n ree. Ja? Ja, dan Alleen, moet je een goede jachtgeweer hebben, anders... Ja, komt daar geen heeft zin weinig in. zin. Nee. Ellende. Ik dacht dat Niels er al eentje had. Hier al lekker. Ja. Ah, daar is die. Daar is die. Niels. Zou je ook langs de kust willen kijken bij die huisjes? Bij die woningjes waar farming hosts zijn. En die kleine schuurtjes die naast die huisjes staan. In de metalen en in de houten schuurtjes liggen ze, staat er. Yes, yes. A burlap sack. Oeh. En had jij al een rifle of iets, Niels? Ja. Ik hoor achter de kerk hoor ik eten. De sporter is ook te klein, hè? Dat is 22. Echt waar, jongen. Ik word aan alle kanten elke keer snee. Gewoon crowbar.
crowbar? Ja. Wat is dat ook weer? Crowbar. Crowbar, een breekijzer. Oh ja, dat is een goeie. Oh, ik heb die voordouw had ik nog in mijn hand, man. Ja, dat zei ik net al tegen Oei. Errol. It's supernova, Danny. Supernova. Earl. Earl. Fear Me, ken je die nog? No fear me. Fear Me heette die. Die Engelse gast met Counter-Strike. Ja. Cartman. Leek die wel. Is dat een van jullie hier? Ja, merk ik. Oh. You're scared. You're scared. Jij in de bouw, wat? Nee? Je bent hier gaan. Nee, waar zijn die touwen nou gebleven dan? Nee, ik heb er één bij me, maar die had ik niet onderweg gevonden. Huh? What the hell? Wat? Huh? Ik had net drie touwen. Nou, misschien toch wat weggespand dan of zo? Ja. Kan. Ah, dat meen je niet. Nou, ik heb er hier één. Ah. Hoe kan dat nou? Conjo. Conjo mi mama. Oh, hier liggen ze op de grond. Oeh. Nice. Wie rent hier langs van jullie? Kijk dan. Oh. Nee, ik heb niks kunnen vinden bij de boys. Wat hij niet kunnen vinden? Geen farming home nog? Nee. Ja, ik heb alleen eentje open, ja. Oh, hier is die voordial. Nice. Hij heeft nog stokken nodig, hè? Ja, ga ik nou halen. Nog Hoeveel? 26. 26 kleine Nou, en ik heb 2 er- long. Ja, ik heb genoeg ruimte hoor. Anders pak ik ze wel even, joh. Ja, ja, ik leg hier die vlag neer. Ik heb liever dat jullie een farming hoe vinden. Of een shovel. Dan maken jullie me echt blij. Ja, die vind je niet zomaar, pik. Hier, leg die touw hier, hè. Ja, leg maar alles neer. Ja, maar we hebben restart gehad, hè. Dus ik weet wel, 1 stadje terug heb je Hunnikshoe. Daar staan heel veel huisjes en zo. Nou, wat zei pik? Hunnix, hoe? Ja, Hunkshoe, weet ik veel. Als je zeg maar verder de kust afloopt. Daar Ja. staat ook een stadje. Maar ik vind alleen maar brooms. Nee, nee. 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 Zo kijk ik weer terug. Waarom?
Mijn handschoenen zijn badly damage. Ah, Dat is marken. Wie loopt daar met een rode jas? ik orange. Oh, Zie je dat als rood, ja? ja, hij was ver weg. Ja. Kom dan, weet je. Ja, hoe maak je die NBC jongens? Met tape. Ik zei niet van leren. Nee, daarom. Hey, hoor je dat? Ja. That's food. Oh, voordeel. Nog een voordeel? Ja. Goed bezig, Niel. Ja, ik vind het wel goede dingen altijd, hè? Hebben ze hier wel code locks? Nou, denk ik niet aan. Jawel, maar die vind je meer... Electro, denk ik, hè? landinwaarts. Oh. Hier, metal wire had je nodig, toch? Ja, zeker. Ja, ik hoor die Ray weer hier lopen. Ray van Two Brothers on the Fourth Floor? Nee, Two Jazeker. Unlimited. Doe Unlimited, ja. Ik heb niks gevonden, man. Lukt je. Weet ik zeker. Hier doet helemaal niks. Oh, car battery. Nee, we hebben er alleen. Komt later wel weer.
Oh jongen, met Jack Tower Ruins, godverdomme. Kom ik klaar mee. Oh. Hmm. Ja, kan toch niet zo moeilijk zijn om zo'n ding te vinden, joh. Wat een ellende. Kijk, we vinden alles behalve zo'n ding. Dat is toch wat? Nog wel iets verder. Wacht, ik ga even kijken. En dan log ik wel ergens daar uit. Nou, ik ga gewoon wat land inbouwen, weet je. Ja. Ja, kijk maar. Leg hier Hi, gewoon, jongen. met een wire. Hello, Ja. sir. Hallo, Sa. Oh, ik kan dat gebruiken. Wat Die, wat is het? Kompas voor jou. Oh ja, zeker. Waar heb ik die? Ligt op de grond. Even kijken, hoe werkt deze? Want deze is... Kijk, rood wijst altijd naar noord, staat er. Toch? Maar dat klopt niet. Oké, is dit noord dan? Gooi dan wel alles uit je zakken. Voordat je gaat lopen. Heb ik. Nee, trouwens niet alles. Gewoon op de grond doe ik het wel verplaatsen. Jij een van die. Ja, dat is alles. Nice. Ik moet wel even een duct tape hebben. Heb je die nodig? Die ligt op de grond. Hier. Hier naast mij. Oh, hier. Ja. Ja, is dit noord dan waar ik nu heen kijk? Ik heb werkelijk geen idee. Hoe werkt deze? Ik ben altijd zo slecht met die dingen. Ja, weet jij hoe deze werkt dan? Want dat rode is daar een N. Kijk even op... Ah, nice. Errol, loop jij nou weg zonder map? Of had je een map gevonden? Nee, gevonden. Oké, daar heb ik nu ook een map. Maar hoe kan ik die map zien? Die zet je in jouw toolbar. Met je hand zetten. En dan, ja, je moet hem altijd gewoon bekijken in je hand. En als je met je hand hebt, doe je op, zie je hem vergroten, zeg maar, als je zegt. Ah, wat een ellende. Ja, Chills anders inderdaad. Oh. Nou ja, niks aan te doen. Niks aan te doen.
Alright, boys and girls, today in DayZ survival training, we're going to discuss the orienteering compass and why it is the superior of the two. Red needle always points Met de north, wire. making this east, making this south, Nice. making this en west. hier staat die, Never die power eat generator soggy staat er, man. waffles. Come on now. So this is northeast, southeast, southwest, northwest. No matter how most damaged groot. this compass gets, you will always be able to see that red needle point north. Survival training, we're going to discuss the orienteering compass and why it is the superior of the two. Red needle always points north, making this east, making this south, making this west. Never eat Let me see. Ja, zo. East. Nog een south, rope. North. Allemaal agressie. Je kan het niet vinden van een schep aan het uitvieren op die zombies. Daar ben ik klaar mee. Helemaal? Nee. Okay, I'm going on an adventure. Yeah. Ja, dat wordt ergens anders overnachten, jongens. Dus, Dat maakt niet uit. Ik hoop echt dat je zo'n ding vindt. Nee, is dat nou? Wat ligt hier? Oh, zo'n stuk. Mooi. oh, binoculars. Zo moeilijk kan het zijn. Jezus. Ja, misschien is dat juist Goed, hè? het schaarste hier op het server. Ik kan het. I don't know, man. Ja. Je kan in Discord vragen. What about the farming hose or shovels? Voor mij heb ik er iets over gezien. Ja? Dat het inderdaad niet heel erg aanwezig is op de server. Ja. Ah. Ja, dat is ik niet heb lief heel- van ze. Heel de fucking kust afgezocht van Berenzino, maar helemaal niks. Mm. Zo, dat is wel fucked up, man. Ja. Dus die spoorten die ik hier niet heb, ligt er nog steeds. De hel? Nou, echt. Ja, Wat de heli? alcoholic. Nou, dan blijven dingen dus best lang liggen. Als ik het zo goed heb. Oeh, parasol. Maar ik vind het heel veel... Ik vind er van die kutcirkels. Die truckbatterie ligt ook nog steeds.
Die kar radiator. Hmm. Farming home, farming home. Where did you Decide to go? Farming home. Where did you go? I need you so. I need you so. Alweer een players gevonden. Players. Badly damaged helaas. Kijk hier, die meat tenderizer ligt ook nog steeds. Oh. Nou, dat is een, dat was toen Frans wel nog er wel, hè? Dat zei hij die nodig. Ja. Ja, inderdaad. What does that mean, brothers? Ik heb het gevoel dat ik onderweg wolven tegenkom. Ik ben het daar. Ik heb geen ammo meegenomen, heel slim. Voor de shotgun. Nou, daarom echt gaan je. Maar ik heb mijn rag. Kijken, 12 bullets. Meen je niet? Die kogels ook niet meegenomen. Er ligt volgens mij in die protective case. Ja, hier lagen inderdaad wat kogels, ja. Oh, verdammt. Ik vind wel veel mushrooms. Nou, ik heb wel een hamer. Verdammt nogmaals. Ik kan het gewoon niet vinden. Fucking frustrerend. Ja, echt hè? Ja. Hé joh, wordt er een uitgegooid. You're kicked off the game. Why? Weet ik veel. Cheater. Dat zou het zijn hè. Dan had je al lang zo'n ding gevonden. Niet. Ja, zie dat. En laat ik nou hier een bezem vinden. Oh Och, shit. je laat me even schrikken, jongen. Ik denk hij vindt er een. Niet zo schrikkerig. Sorry, ik heb geen rags. Oh nee. Wat je doen, man? Ik ben echt helemaal niet goed voorbereid weggegaan. Kutzooi. Wat moet ik nou kapot maken? Hè? Ik ga doodbloeden. Ja. Doe gewoon van je kleren dan. Ja, moet wel.
Even kijken van mijn broek. Dan loop ik hier zonder broek. Ellende. Oh. Ik zie het al een beetje grijs worden. Oh jee. Maar het is wel goed. Nou, moet ik die hamer laten liggen, jongens. Ja, maakt niet uit joh. Jongens. Oh, misschien niet. Nee. Die 3-dial combination lock is kut hè? Die kan weg. Ja, die hebben ze binnen 20 minuten gekraakt. Oké. Want dan heb ik weer plek. Waar ik spulletje neer kan leggen. A gas stove. Kijk mij hier in de onderbroek lopen. Oh, what the fuck. Volgens mij is hier een stadje hierboven. Oh. Oh, sharpening stone. Nice. Dat is ook echt een dingetje wat we nodig hebben joh. Unknown food can. Ja, die neem ik wel. Ah, kom maar op. Hebben jullie dat flesje al uitgeprobeerd? Welk flesje? Dat zuivert, weet je wel? Ja, dat is gewoon Ja. water. Gewoon een waterflesje inderdaad. Nee, maar jullie vullen hem gewoon uit dingen. Dat kan je niet in het... nee, dat heb ik niet gedaan. Dat bedoel ik, als je hem in een sloot vult. Nee, dat heb ik nog niet gedaan nee. Het zou wel vet zijn als dat ook echt werkt. Had jij een scope op jouw sport, Niels? Oh ja. Joop. Van? Jij niet? Ik heb er eentje, maar kan ik deze Oh. weggooien. Scheelt mij ruimte. Een handzaag gezien. Ja. Ja. Perfect. Ja, zeg die. Yep.
Oké, hier ligt gewoon een plank. Dat hebben ze proberen te bouwen, denk ik. Ja. Waar? Ja, ik ben een beetje naar boven gelopen. Zo'n schuurtje is dat. Oké. Ja, hoe groot is de kans dat ze ons onze zooi hier vinden en wegpakken binnen een dag? Dat is Hè? er altijd, hè? Ja. Nou, Ja, als ik zo zie. Nou, trouwens, overdag was het wel iets drukker, hè, bij Niels. Rondje 14 of zo, denk ik. Ja, de kans is klein. Als je zo kijkt, als er maar 14 mensen zijn, die gaan niet zo snel dood, weet je. Oké. Dus die spawnen niet zomaar Hier zo, ja. hier bij Benzino bijvoorbeeld. Oké. Eigenlijk alleen nieuwe mensen die hier beginnen. Ja. Ja, het blijft wel spannend natuurlijk. Ja. Ah, fuck, daar eentje had. Fucking pitchfork, godverdomme. Ja. Nee, misschien is het... Nee. Nee, Ja. ik denk niet dat het werkt, maar neem hem maar wel mee. Ja, nou moet ik dus mijn wapen achterlaten, dat was het een beetje. Ik wil er best achterlaten voor een, iets waar ik zeker van weet dat werkt, maar... Nee, dat weet ik niet zeker, maar daar kun je wel mee eten planten volgens mij. Ja, je kan wel mee vangen. And a pitchfork. For the base. Nee, laat maar liggen. Ik zeg, ik leg mijn wapen dan van weg, dan zie je kut dan. Nee, dat moet je vooral niet doen dan. Dat is 4. Sorry. Oh, dat ik een farming al heb, man. Godverdomme. Een fucking pitchfork. Ja, you're close. Huh? Nou. Sowieso in de buurt. Willen we wel kerstverlichting? Natuurlijk wel niet. Ja, dat zou ik wel meenemen, ja. Altijd leuk. Nou, vooruit dan maar. Even naar met mij. Kijk maar wat je mee kan doen. Ik ga hier nou een farming hole vinden in dit schuurtje. Let op. Nou, ik zeg het ook al 10 keer tegen mezelf, je gaat nou eentje vinden, maar... Het heeft nog niet geholpen, helaas. Oh, wel een hacksaw, pristine. Nou. Dat is ook goed, toch? Check. Ja.
Even zien hoe ik die meeneem. Wat is belangrijker, heksaw of een hamer? Een hamer. Hamer is belangrijker? Ja, voor het bouwen nu wel, ja. Een hacksaw, dat is zo'n ijzerzaag, toch? Ja. Ja, nee, die zijn iets minder belangrijk. Oké, dan neem ik de hamer wel mee. Oké, wat is belangrijker? Electrical repair kit of een ladder sewing kit? Een electrical repair. Want we Ja. hebben, al, Ladder sewing liggen. we hebben genoeg, we hebben al wat. Ja, precies. Nou, dan vraag ik dan. Ja, dat is goed dat je dat doet. Gewoon letten, hè. Communication, very important. Communication is key, zeggen ze dan. Ja, toch? Ja, jongens, over 3 jaar gaan we maar dood. Is het Is dat weer, hebben ze weer wat gevonden? De Apophis komt dan. Wie? Hm. Apophis. Apophis? Wat is de Apophis? Dat is een Iets gemist? meteoriet, de planet killer. Goed om te weten. Die vliegt tussen de aarde en de maan door, zeg maar. Nee joh, zo dichtbij. Zo dichtbij. Dat, en dat is wel echt... als die hem, ze zeggen, als er nou niks gebeurt, omdat die, dan komt die ergens in 2031 of zo, of nee, 2000, ja, in ieder geval een stuk later komt die weer. Ja. En dan is de kans nog groter dat het kan raken, weet je. Ze zijn Ja. allemaal dood. Daar hebben ze ook een Ja. film over gemaakt. Netflix, Don't Look Up. Ja, ja, zeker. Zeker, die heb ik gezien met Leonardo DiCaprio. Ja, nou, dat gaat over dit ding. Nee joh. Ja, serieus. En het klopt ook gewoon. Ja, niemand maakt zich zorgen, weet je. Nee. Ja, weet je wat het is? Ik zeg je heel eerlijk. Ik heb het liefst wel met z'n allen tegelijk gaan, man. Ja, jongen. Ja, Hoeft je niemand... kan maar overleven. Ja. Dat zou wel echt kut zijn. Maar ja, dan leef ik ook niet lang meer. Als je een van de weinigen bent die overleeft, nou, dan heeft het ook weinig zin. 30, deze heeft 42. Ah jongens, vind nou zo'n ding dan. Een Ja, ik ga ook burlap, langs oh, misschien hier wel. courier bag. Ik ga zo nog langs één ding waar ik misschien denk dat het kan liggen. Anders dan log ik uit, man. Dan, Hebben jullie nog een lockpick? nee. Oké, ik zet Wel de Garden deur... Light. Maar dan moet je daar niet gaan Ik heb wel Garden Light, man. Serieus? Ja. Nice. Ja, ik kan het er niet meenemen, want ik zit een beetje vol. En dan Ik lok deze door met een lockpick, ja? Van binnenuit. En dan log ik uit. Dus ik hoop dat ze niet meer komen, maar ja, ik weet het ook anders niet, joh. Nou, wat zijn nou? Ik doe de deur lokken met een lockpick, dus dan kunnen ze het sowieso niet openen. Dan moeten ze een lockpick hebben om binnen te komen. Dus dat geeft ons misschien genoeg tijd tot morgen. Hij zit nu Ja, op slot. als je een paar keer ramt gaat die ook wel open volgens mij, maar ik weet niet of dat op elke server zo is. Ah. Even kijken, dit heb ik. Maar geef me alsjeblieft nog 5 minuten. Ik ben nu bij een ding waar ik denk van, dat zou alles kunnen liggen. Is goed, ga ik heel even pissen en dan kom ik eraan, ja? Ja, is goed. Goed, zo. Ik loop nou echt een bos en ik weet niet waar ik heen loop. Chill, man. Ik hoop dat ik een stadje hier achter tegenkom. Ja, ik ben wel echt met een map naast me aan het lopen, man. Met de map Ja, van ik de heb die, iPhone. ik Dus, heb die stream aan, oh ja, tuurlijk. dus die heb ik dan op die ene scherm. Hè? Ja. Nou, dat was mijn ding. Dat was het beste van mijn pistool. Lekker, man.
Brother, that account doesn't belong to you. You have that. No, I don't. I'm the moderator. I'm testing this account for live streaming. In the future, brother will be live streaming. So that's why I'm testing it. Buji Kurdistan. Ah jongen, weer een broom. Buji Peshmerga. Fuck, een hamer. Ik moet niet meenemen. Oei, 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 oei. What? Ja, nu vind ik weer een hamer. Hammer time. Ja, maar dan zie je iets bruins liggen en ik, ja. Ah, oké. Ja, je bent helemaal gefocust op één ding natuurlijk. Ja, momenteel wel even, ja. Ja, ik zie al wel liggen, maar ik ben er echt... niet dat aan het oppakken nou. Echt, ik schrik me de tyfus weer. Dan? Ja, ik hoor voetstappen, een konijn. Een konijn, hè, rustig. Ja, maar ik denk een player, weet je wel, een speler of zo hier. Even kijken. Oh, yeah. Farming ook. Huh? Ja. Lul niet. Ja, ik wil echt niet. Nice. Ja, toch? Oh, Daniel gaat blij zijn. Even kijken, waar ben ik? Ik ben helemaal hier bij Klenovi Pas. Ja, Klenovi Pas ben ik. Hier op de berg. Nou, mooi man. Maar dan gaat Daan nog even verder. Verder. Dat mag niet van mij. Oh, nog een jerrycan. Ja, wat moet ik ermee? Helemaal niks. Maar niks. Nou, natuurlijk kijk ik niet van nog een tweede wind. Als je net zien. Ik zei dat ik wist dat het ergens moest liggen hier zo. Waar heb je hem gevonden trouwens? Ja, Berencino. En dan Oh, een beetje... Ja, en dan... heb je map van... Ja, item 5 heb je niet voor, ja? Nee, ik heb niks. Ik kan de map wel kijken. Nou, je hebt Berencino en dan heb je eigenlijk de spoorloper richting het zuiden. Ja? En dan links daarvan zit nog een soort van, ja, stadje. Even kijken. Alleen iets meer naar rechts heb je een soort van, ja, wat is het, een boerderijachtig iets. Dus richting het zuiden zeg je? Boerderij. Ik zie geen boerderij hoor. Nee, het is allemaal van die boerderijdingen bij elkaar, maar van die schuren en zo. En, Oké. Anyway, fucking nice. Very good. ja. Precies dat. Nou weer de Pokkijn terugwandelen. Hij is wel worn, dat is wel jammer, maar goed. Maakt niet uit. Ik wist dat ik er eentje moest vinden, ja, dat kon niet anders. Als het dan ergens ligt, ligt het daar wel, weet je wel. Hij
Lorrakjes geven, kindertjes geven. Paffen zijn. Ik van. Ja, dat zou kunnen. Dat zou ook kunnen. Hij wist gewoon dat je er één zat. Hè. Jij denkt dat moet ik nou even roken, anders kan ik het Ja, niet door. het is inderdaad wel echt wel bijzonder. Hij ging roken en ik heb er eentje inderdaad. Ik kan niet meteen door, weet je. Ja. Kom die pauze. De hele stad gaat hij bouwen. Maakt me blij, jongens. Ja, Ja, zeker. zeker. Ja, Lul niet. Ja. Ik heb er een. Ja, dat is geen gouden. Echt een. Farming al heb ik. Lekker. Lekker, lekker. Ik ga direct onderweg naar jou zien. Ik zie Ja, die nou, kast- nou moet ik gewoon sowieso nog een uurtje door dus. Nee, dat bouwen. ga je niet doen. Nee, maat, je gaat ook gewoon slapen. Klaar. Dan is het Nee, nog dat dan maakt niet uit. hebben we voor morgen. Ik zei al, Daniel gaat nog even door. Nee, maat, dan hebben we gewoon voor morgen. Dan kunnen we morgen gewoon verder rusten. een keer. Ja, dat is wel. Hou hem maar op je rug dan, ja? Ja, dat is cool. Oh nee, Wat? ik hoor wolven. Oh nee. Ik moet doorrennen dan. Nou, ik heb de meest belangrijke dingen in de zak gedaan. Voor de auto te stelen en te bouwen. Bezak. Ik ben echt naar de pleit terug. Hè? Ik ben naar de pleit terug. Ik zei van, ik ga tegen hem, ja, ik heb er een. Hij Ja, zegt nee, nou. je lult, zegt hij. Ik zeg, ik heb er echt een. Echt lekker hoor. Hey, jullie hebben nog een hamer in de zak, hè? Nee. Maar ik ben Errol? ver weg. En iemand heeft nog een zaag in de zak, in een handzaag. Ja, ik heb een handzaag, ja, die heb ik. Mooi, want die kan ik hier wel achterlaten. Want ik heb gewoon geen plek meer. Dat is gewoon kloten ervan. Je kan hem in je hand houden, hè? Klopt. Ja, dat doe ik een jerrycan ook in mijn hand. Ja, nee. Hier kan ik alleen maar die dingen doen. Ja, het meest belangrijke hou ik even in de hand. Of is het belangrijke in plaats van een jerrycan dat ik die battery charger in de hand hou? Want die zijn wel schaars. Ik zou die, hoeveel, want jerrycans hadden we er 2 toch? Of heb je ruimte gemaakt? Ja, daar hebben we er 2 van, ja. Maar die vinden we wel vaak, dus... weet je wat ik doe? Ja, daarom. Ik doe die protective case in de hand houden als ik uitlog. En daar doe ik de battery charger in. En Ja, even dat kijken. zou ik ook doen. Weet je, water hebben we toch in de buurt. En de charcoal, die doe ik ook meenemen. Die is ook belangrijk. Oh, wat is Ik dat? vind gewoon een nieuwe motorbackpack, holy shit. Lekker. In de hand houden, uitloggen die zooi. Nee, ik drop mijn die kapot is. Oh, jij hebt eentje die kapot is. Ja, ik had een ruin gewoon. Ja, Oh. like ruin. Ik ga nog wel even door, denk ik. Laat het zo. 12 uur. Ja, ik maak het dan maximaal 1 uur. Ze zijn niet bang, hè, deze mensen. Ben je bijna hier, Niels, of niet? Nee, ik moet even, ik heb een rood hartje laten zetten. Ik moet even kalm aan en Oké. Plek. Hier op plek. Iets schuiven. Ik ben bij de kasteel, jongens. Oh. Yes. Oh. Hier vind je wel goede wapens volgens mij. Moest jij nog een extra magazine voor je sporter of wat? Ik heb geen sporten, niet. Oh, hier een zwaard. Een sword. Hoe krijg je dat plusje weer een beetje goed omhoog? Snel omhoog? Ja, dat gaat gewoon, Gaat vanzelf. gaat vanzelf inderdaad. Bij mij ook. Dat is ook echt, weet ik voor hoe lang al bezig om omhoog te gaan. Hij is namelijk rood bij mij nou.
Die kan er nu natuurlijk niet doodgaan. Nee. Hoe ver ben je van de basis af dan? Een stukje geloof ik. Hè? Nog wel een stukje geloof ik. Oh. Nee, ik ben nog steeds in Berentino hoor, maar... Je zou nu niet Oh, dood- dat wel. Oh. Dat zou het zijn, hè? Nee, gevonden ga je dood. Ja. Ga je hier maar liggen. Nee. Ja, dan kan ik ondertussen al natuurlijk wat hij is wel hout geel. gaan pakken. Ik kan hem weer rennen, hij is geel. Dan ga ik alvast de bases maken. De wooden logs halen. Dat is goed jong. Je gaat je Oh, geel nee. maar. Is het? Ja, die grote priester. Blijf stilstaan, jongen. Waarom gaat hij niet dood? Because he's a priest. Kerel. Ja, he's a priest man. He's blessed. Ja. Blijkbaar ja. He is blessed. Blessed. Oh, daar komt hij aan hoor. Hoppa. Down, bitch. Oh. Hier, nog een zwaard. Lijkt er nou een zwaard? Ah, mijn in? plusje is nou wit. Wil iemand nog een ridderzwaard? Nee, dankjewel. Andere kopzorgen momenteel. Hè? Andere kopzorgen momenteel. Ik kan eerst een half uur heen en weer gaan Nee. lopen. Levend aankomen. Nou, dat lukt je wel. Ja. You're not gonna die. Ah. Nee. Zal ik niet de penning nemen om dood te gaan. Hè? Paddenstoel. Ah, roppen. Die farming hoe, dat is ook de beste die je kan vinden, want die kan je weer sharpenen. En een, Nou. shovel niet. Really? Ja. Nee, een shovel Nee. niet inderdaad. Ja, dat lees ik net toevallig, maar oh, dat wist ik ook niet. Nee, sharpening Dus- hoe, of sharpening hoe. Farming hoe. Dat is toch zo'n Ja, met zo'n rare kop erop. ja, voor Aan de zo'n bovenkant. onkruid, toch zo'n onkruid. Ja, achtige. precies. Ja, Juist. ja, die kan je sharpenen inderdaad. En pickaxe ook. Ja. Echt de weg gaan Oh. zoeken van de minste weerstand. Ik probeer alle zombies om mij te onder... Dan moet je langs het strand lopen. Ja, dat had ik nog gekund in huisje. Ja, als je gaat crawlen, dan zien ze je ook niet. Ja, ik had al eentje achter me aan. Dus. Kan je er ook omheen rijden. Oh, ik hoor eten. Ja, jammer dat je die niet dood kan maken met die sporten. Dat zou toch moeten, zo'n Headshot rechte wel, toch? headshot. Maar Wat ja, zit die kerel allemaal te zeggen, jongen? wie is is dan? Ja, hier in de chat. Wat Zegt hij dan? Ja, hij denkt dat ik een hacker ben. Een hacker? Waar in de YouTube chat of wat? Ja, Oh. Ja, dat is zeker eentje van de grijze wolf. nee, dat is gewoon een koert. Hij denkt dat ik aan het hacken ben. En dan verdedigt hij mijn vader. Ja. Oh, ik moet zo vaak heen en weer lopen, jongen. En wie heeft de grootste tas nu?
Want die moet zo meteen met mij meelopen om te zagen. Oh Nee, jee. ik ga zo, ik geef je, Ik hoor je zo nemen. Kut, sorry. Wat zei je, Niels? Ik geef mij zo meteen gewoon jouw tas, of mijn tas aan jou. Ik Oh, ga zo dat kan ook wel, houden ja. gewoon. Ik denk dat ik zo ook uitlog, want ik hoor de wolven weer en ik ben echt middle of nowhere. Kut, sorry. Oh jee. Oh, ik hoor ze dichtbij. Ben je vlakbij Berenzino? Nee, ik ben ergens middle of nowhere, maar ik kan hier ergens op klimmen als het goed is. Oh, Nee, zij kunnen daar ook op. Oh, de heinen. Nee, Ja, log uit dan. Oh, dat kan al niet meer. nee. Al één dood. dan nog zo'n filteringbollen, man. Hahaha, ik heb ze. Weet je. Lekker. Ik heb nog zo'n filteringbollen ook voor jou. Oh, thanks. Ik ga niet even alle huisjes door, om een beetje zombies te vermijden, man. They know each other very well. Oh ja, nog meer? What the fuck? Maar ben je morgen vrij, Niels? Ja. Ah. Ja, zeker. Kan dat dan? Ik schiet er net een Lekker. paar dood en ik hoor weer wolven. Ja, 7 toch, of zo? Ja, maar je moet er 3 of 4 doodschieten voordat de Ja, rest ik weggaan, hoor toch? in de verte weer, alsof ze weer opnieuw Oh. aankomen. Kan hè, dat de twee 2 packs. two-packs, ja. Hoor Niels, ja. They know each other really well. Ja. Ik zeg net, I'm his son. Ja. Oh, dat heb ik niet gelezen, man. Dat was wat. Daar Oh, vond ik ja, het ja, grappig. ja. Sorry. Nee, hoezo? Dat is toch grappig. Ja, maar hij is helemaal aan het dreigen. How do you feel Ja, if ik snap het, somebody ja. kill your... Ja, ja. Beetje te ver, man. What happens if someone kills your friend or wife? You're bad. Nee. Aibe kurro, aibe te want staat bezig. Wat zeg je allemaal, maat? Ja, dat is goed is. Dan weet hij zeker dat ik geen hekken ben. Kobakkea. Wat zei je tegen hem? Zeg, je moet Dat je is een schamen. rotsmoe moeten houden, denk ik. Ik zeg, je moet je schamen. Je kan dat soort dingen niet zeggen. Ja. Ik ben er bijna hoor, maar Ben er bijna. Maar nog niet helemaal. Ik ben er bijna. Wat een kabaal. Wat is dit allemaal? Wat is de hoge Niels. graal? Voordat je gaat, Ja. kan je dan nog wel één ding voor mij doen? dankjewel. Oh, kut. Zie je daar helemaal. Ik heb 50 Oh, short ja. sticks nodig. Ja. Oh ja. Kut, sorry. Ik ben gebeten door één wolf. Nee Ja, joh. ja. Ja, dan ga je dood, want dan krijg je hondsdolheid. Even verbinden. Ik hoop het niet, maar... Hey, ben jij dat, Niels? Ja, ben ik. Oh. Zo, man. Gewoon uit het niets, Ja, dat hè? kan ook, ja. Fuck, hè. Ik schrik me altijd zo kapot hè, van dit soort dingen. Ja, maar ja. Ja, daar heb je het al. Ja, ik weet- Wat heb ik dan nodig? Wat hè? Ons dolheid. Wat Ons voor dolheid. medicijn had ik nodig? Ja, ik denk... Weet ik eigenlijk niet, dat durf ik niet te Oh, zeggen. hier, disinfect my wound, dat was het. Oh, dat ja. die heb ik Ja, gewoon. Met tourist maps ook ruins. Fuck. Kut. Niet dat ik hem echt nodig heb. Ik heb nog even kijken. één ding. Oh, hij is weg. Yes! Oh, dat is Beter, geluk, hè? Dat is Waarom echt wil hij dit geluk, nou niet hè. doen? Oh, dan moet ik dat ding natuurlijk openmaken.
Oké. Zal ik dat gewoon bijmaken, hè? Alcohol. Nou, Ja, dat is wel mazzel, ja. Treat wound en it's gone. Short Ja. sticks. Hoe ga ik die halen? Hij is nou iets aan het typen in. Wacht even, ga ik heel even kijken. Combat jacket. Ja, 50 short sticks. Dan kan je, wat voor een handschoenen heb jij aan? Working gloves. Working gloves. Die kan je maken met, even kijken. Veel. Kom maar goed. Ja, met leather sewing kits denk ik. Ja, denk Maar ik wel. dan moet je die kleine bosjes moet je opzoeken. Mhm. En dan moet je die long sticks moet je breken. En, En dan krijg je kan er ik dan? drie per long stick. En ik heb er 50 in totaal nodig. Yo. Thank you man. Kan je daar geen... wat is dat dan? Geen rags van maken? Van een quilted jacket kan je geen rags maken, oké. Ik heb hier ook geen plek meer, hè? Nee. En hier. Oh ja. Double door kit. Die kan ik hier. Die kan weg. Nou, ik zie er in ieder geval iets beter uit. Nou, ik heb military clothing. Oh. Kijk, volgens mij heb ik er nog een aantal. Zo. Die. Kan even daarheen. Oh, ik heb er nog 41 nodig, Niels. Goed. Scheelt weer. Goed joh. Ik heb er al 6. 41. Jullie hadden nog metal wire, hè? Ja, ik kan neerleggen voor je, Die jongen. heb ik daar neergelegd, ja. Nee, maar er waren er toch 2, of niet? Ja, ik heb er al 2 neergelegd. Maar ik zie er maar 1 hier. Oh, die heb je hier net neergelegd. Ah, oké. Sorry, man. Ik ben het vergeven. Confusion. Is je nog boos op je niet? Een bison. Hey, is je nog boos op je? Word je nog bedreigd? Wie de Alle grootste? vaders en moeders You'll erbij never gehad be a worden. YouTuber, unfortunately and poorly. Hij snapt het nog steeds niet. Gewoon zijn Engels gewoon very bad, denk ik. Oké. Your English is very bad, man. Die heb ik nodig. Die tire iron gooi ik even neer. En dan heb ik een handzaag nodig. Die heb ik hier. Badly damaged en badly damaged. Die moet ik scherp maken. Hebben jullie nog een extra sharpening stone? Ja, Erlan wel toch? Ik heb hem Dat eentje ga je, bij ja, me. dat ga je. Oh. Top. Anders ga ik het niet schaffen. You will Ja. never be a YouTuber. Hey. I don't believe it. Okay, that's your problem, not mine.
If you don't believe it, ask Corre Braderem. Chumata Bauernaki. Wie is dat? Edal? Zeg het ze. Stop whining and make a donation. Come on. Like the video. Je doet ook gewoon bannen. Of even muten. Weet ik veel. Kan, man. Laat hem man. In ieder geval iemand aan het typen, weet je. Dat is goed voor de... Nou. Ja, die working gloves gaan gewoon goed, daar zijn ze precies. Ja, lekker. A chest holster. Nope. Wat mooi zijn als ik een auto vind, jongens. Ja, dat wel, ja. Ben je morgen vrij, Niels? Ja, lekker. Ja. Oh, morgen gaan de kids weer logeren bij tante. Een beetje rust hier. Bij wie bij Shirwan? Ja, eentje gaat bij opa en oma. Ah, Dano die gaat bij opa en oma logeren. Ja, Shirwan die woont daar vlakbij. Een stukje verderop. Ze was laatst ook naar die waar jij was met de kids. Monkey Town. Nee, dat andere, die trampoline. Oh, Jump. Ja, dat ja. Ja, ik weet niet meer hoe dat heet. Jump nog iets. Jump Ja. Square. Ja. Wat wel echt fijn is, omdat ik in die bosjes sta de hele tijd, dan groeien de hele tijd mushrooms. Ik denk dat het wel echt zo is, Pik. Ja, dan is het Ja. wel... dat is toch eten, hè? Ja, Kan je niet laten liggen. Hè? nee. Oh, stop. Hoe is deze worn? Wooden log. Sheriff badge. There's a new Ja, eigenlijk- sheriff in town. Eigenlijk hebben we metal sheet nodig, Ja, maar sheet metal, die had ik wel gevonden, ja. Dat ging dan niet meer waar. oh nee joh.
Was wel vlak Ja, bij die- ons. Ja, dat is heel vaak bij die treinstation daar links. Of gelijk bij de kust ergens in de buurt. 41 zei je toch? 41, ja. Mooi, ben ik klaar. Ja, die heb ik wel in Berens hier nog gezien. Sheet metal. 100%. Oh. Waren er 2. Lig je aan het grond, man. Alle short sticks. Nice. Dankjewel, man. Hier is zo, man. Ja, ik moet 100 keer heen en weer lopen, man. Dat is echt kut. Zo fucked up, ja. Oké, moet je mijn tas hebben dan, mijn grote tas? Ja, dat is wel... Ja, nee, laat maar, joh. Ik Hoezo? ben nou al bijna daar, dus... het is al... Is Gucci, is Gucci. ik ben er Een bijna. large gas canister, hebben we die nodig? Ik heb alleen geen ruimte. Die dingen zijn groot, joh. Ja. Dan ga ik wel uitloggen, jongens. Oh. Ja, kalm. Ja, moet je morgen vroeg op, jongen? Nou, kindjes naar school en zo, ja. Nou, ja. Oh, dat wel natuurlijk, ja. Dat gaat wel door, ja. Ja, dat gaat gewoon door, hè. Nee, is goed, maar... Helaas, helaas. Is goed, dan Nou, zien we elkaar morgen vast wel weer. Ja, rustig ja, aan, ik ben er morgen niet, helaas. Maar natuurlijk. Dus ik ga het nu wel even zo ver mogelijk afmaken en dan geef ik jullie de code door van de combination lock. Ja, is goed. Rustig gaan. Ik Ja, dan zie kunnen jullie in ieder geval verder bouwen, snap je? Ja, Dan kun je is naar goed, die, man. naar die trainspan in de gaten houden en dan kun je barrels meenemen. Dan hebben we in ieder geval opslag. Ja, ik hoop dat dat hij dat wel doet. En anders gaan we gewoon wat verder lopen, weet ik veel. Gewoon. Ja, Komt wel goed. We houden jullie op de hoogte. Hou je ons ook op de hoogte? Van de kleine? ja, dat komt goed, man. Goed, Ik man. zal wel even appen. En jullie kunnen morgen streamen, hè? Kan ik even meekijken? Oh ja, dat kan ook. Ja. Ja. Nou, is goed. Rustig gaan, jongens. Yo, rustig aan, Niels. Goed maatje, rustig aan. Laat, joh. Ik ben hier ergens in een stadje, ik weet echt niet waar ik ben. In elk stadje een ander schatje, jongen. Ik heb zin in patatje. Heet hem? Dat friet. Sharpen. Voor kip. Ik heb geen ruimte ervoor, maar ik heb genoeg eten bij me. Oh, ik weet niet of ik het red. Mushroom komt ook vaak bij omgekapte bomen voor. Oh, thanks man. Oh, dat is het. Ja, dat zou het wel zijn dan. Stuurt iemand dat? Ja, die typt dat. Nigel. J4B. Ah, Nigel Jab. Denk ik. thanks Nigel. Ja. Is goed om te weten. Ik dacht altijd dat het als iemand voorbij is gelopen of zo, of die daar heeft lopen hangen. Ja, Maar dat weet ik niet zeker. Als door omgekapte bomen, dan... Oh, had je nog een extra box of Niels? nee. Oh, Niels had die toch? ja, dat is er eentje inderdaad, ja. Ik heb wel een box of buckshots. Ja. Ja, ik moet nog leren om vaker naar de chat te kijken. Hè. Ja, ja. Dan kan ik die plaatsen.
Oh. Ik kan nou eenmaal Ja, weg. je hebt tweede scherm, dus je kan makkelijk. Ja, maar... Oké, ik doe nou iets, dan is die chat weg. Oh, zo. Wat doe ik nou? Alles weg. View. Oh. Ja, waar is de chat dan? Dat waren er dus 8. Oh, hier heb ik een ding voor nodig volgens mij. Een hamer. Wat had ik daar ook weer voor nodig? Waarom doet hij dit zo, stom ding? Oh, dat was het. Ja? Niels heeft die shortsticks nog niet toegevoegd. Dat was ergens op de grond gegooid. Ah. Nee, ik zie de chat nou niet meer, dat is kut. Waarom? Oh. Hey. Oh, hier. Nee, ik dacht dat hij 4 shortsticks te weinig had, maar dat had hij niet.
Oh, kijk wat ik hier vind, Pik. Wat dan? Een vrachtwagen. Nee joh. Ja, Oh, zet hem maar op de kaart neer. kan niet met deze... Oh, je weet wel waar het is? Ja, ik ben daar toch? Nee, maar Ja, we hebben denk 1, denk je dat je 2, kan 3, onthouden? 4, 5 wielen nodig. 5 wielen. Accu zit erin. En zo'n glow plug. Weet je wel? Ja. Zo'n grote. Oh, maar kijk, die had 600 slots. Ja, die staat hier gewoon. Nee, ik weet niet waar ik ben, Pil. Wacht even. Kijken. Misschien zie ik hier ergens zo'n naambordje. Of een truck. Oh, als we die voor elkaar kunnen krijgen. Hè? Nou, daar is een naambord. Ik ben bij Rebuaho. Ken je dat? Rebuaho? Nee. Hoe kun je die voor combination lock instellen op een nummer? Als jij hem op een deur zet, Ja? die je hebt gemaakt, en dan kan je meteen de code veranderen. Zie je die optie als het goed is. Ja, dial number staat er. Ja? En dan druk ik op F, hold. Ik krijg het niet meer los. Oh, hier. Nou zie ik het, ja. Wat voor nummer zou ik maken? Oh nee, ga ik niet zeggen. Ik stuur dat in de chat, ja? Ja, is goed. Even kijken hoor, waar ben ik? Ik was bij Berenzino. Kasteel, hè, zag ik. Op sommige plaatsen staan er niet eens op.
Volgens mij had ik hem eerst moeten instellen of zo. Hoe bedoel Ik heb hem geplaatst, maar ik had hem eerst moeten instellen, denk ik. krijg je hem nou Wat een niet kutzooi. meer... Nee, ik krijg hem nou niet meer los, man. dus die deur is op slot. Ja, Oh, maar dan kunnen we een ook wel. dingen schrijven. En wat? Ticket. Ah, dit is echt kut, hé. Wat een ellende. Je weet niet meer waar die op stond. Nee, nee. Oh. Hmm. Ja, ik denk dat het alleen via een ticket dan kan, pik. Maar als hij nieuw is het dan niet gewoon allemaal ene? Weet ik niet. Kan. Of 2. Ja, het is gelukt. Waren allemaal ene. Echt Ik waar? moet hem, ja, ik moet hem instellen dus. Dat is het. Oh, kerel, hè? Echt geluk. Ja, hè? Huh? Hoe niet dan? Oh, hier, Niels zit ook te kijken. Mooi is dat. Ja, ik moet even kijken hoe ik die chat terug kan krijgen. Echt irritant. Ah, hier. Oh, Oh, waar is de chat? Domme. oké, dat werkt. Ja? Ja, Mooi. dus even kijken, de volgende. Ja, die andere moet ik een 3-dial de combination lock even opdoen. Ja, dat je in ieder geval iets. Ja, Ja, dat komt de volgende keer dan de chat. Ik weet het echt niet. Sorry guys.
Nou, ik ben hier bij TBO3AHO. Weet je waar dat is? Als je Hoe naar zeg de- je? Kijk maar naar de stream, dan zie je nog. Tubuaho of zo. Dat is... Daar staat die vrachtwagen. Even kijken. Zie Ik je heel het? even die... We maken even een foto als je wil. Ja, dat kan ook. Ah, kut, zo, wat doe ik nou dan? Kijk. Kijk, het is al 1 uur. Ik ga zo wel stoppen, Pik. Ik ga hier uitloggen dan. Ja, In die vrachtwagen. oh ja. Ja, Maar ja, we moeten 5 wielen hebben. Ja, die zijn lastig te vinden volgens mij. Het zou wel vet zijn als we deze vrachtwagen hebben. ja. Oh, ik zit hier een slot omheen te hangen terwijl er nu niet eens een... dat hij nog niet eens kan scharnieren open en dicht, toch? Lekker slim. Nou ja. Sorry, wat zei je net tegen mij? Nee, ik zei het zou mooi zijn als we die vrachtwagen hebben. Ja, zeker. Kerel, dat zou echt dik zijn. Ja, dat is voor jullie, voor morgen. Oh, maar dat kan natuurlijk niet. Want ik heb al die spullen bij me, dan moet ik ze wel hierin gaan leggen. Voor de auto. Oh nee, want die heeft denk ik een... dat is ook nog een ding. Die heeft denk ik dingen... Ach, er is nog een forward combination lock. Ja, hij had er 2 van, hè. Oh, dat wist ik niet, man. Ja, ik laat sowieso dan de accu achter. Wacht Even kijken. Hier, als we nog 1 wiel hebben, dan kan Ja. je al rijden in principe. Ja, dat dacht ik ook. Maar totdat ik het ging proberen. Nee, lukt dat niet? Ja, nee, maar deze, kijk, deze heeft dubbele wielen, weet je. Dus als we de achterwielen... Kijk, past deze wiel? Ja. Hop. Kijk, dan is het in ieder geval, hoeft alleen nog een voorwiel. En dan kan je rijden. Ja. Kan je sturen en zo. Want die middelste wielen, die heb je niet per se nodig. Nee, oké. Oh, die Ja, Niels wat heeft ik hier dan- weer van alles op de grond gegooid. Wat ik dan doe, is gewoon die wiel in mijn hand houden. Ja. Dat is zo'n dubbele wiel. Kijk, dan kunnen ze sowieso niet weg ermee. Nee, precies. Shit, goed joh, zo'n wiel. Ja. Ja, ik log met deze nu uit, Pik. Ja. Wat heb je nu allemaal eruit gehaald? Zit er geen sparkplug of wat zit erin? Dat moeten we even weten. Nee, er moeten dingen in. Een glowing plug. Die is iets groter. Een glowplug. Een glowplug. Oh. Die zijn groter. Dat zijn